Van de 120 plus boeken die hij heeft geschreven, geloof ik. Sommige mensen beginnen spontaan te lachen bij de naam Wim Daniels. Dat is wel een goed teken. Ik wil even een rondje maken door de zaal. Ik kijk meteen ook naar Anton. Pelemaas TV is ook hier. Het wordt allemaal live uitgezonden. Gestreamd, zoals dat heet, hè, Anton. Wim Wijnhoven bedient de camera. Hier staat nog een automatische zo achter die pilaar. Die pilaar, daar zitten we aan vast. Die is niet mobiel. Dus sommige mensen hebben misschien moet af en toe een beetje schuiven om te zien wie er aan het woord is. En ik heet ook al van harte welkom de 8 lijsttrekkers. Die staan daar achterin keurig op hun beurt te wachten voor dit 5e debat. Ze hebben er al 4 achter de rug. 5 achter de rug. Dit is het 6e debat. Ze zijn absoluut niet debatmoe. Die meneer is in ieder geval nog scherp genoeg om de tel niet kwijtgeraakt te zijn. Maar ze hebben er ontzettend veel zin in, heb ik net gehoord. Dus fijn dat jullie er allemaal zijn. Het is ook helemaal geen weer natuurlijk om buiten te zijn. Ik wil even vragen, er zitten natuurlijk aanhangers van partijen hier. Misschien al alleen maar. Ik zie ook jong publiek, dat vind ik fijn. Als er 1 vraag is die vanmiddag niet mag ontbreken, mag ik dat eens aan jou vragen? Welke zou dat dan moeten zijn? Wat de partijen gaan doen om meer te bouwen in Venray voor de starters en de jonge mensen. Nou, zo. Die vraag is meteen binnen. Welke vraag zou u graag willen stellen? Of vindt u dat wij moeten stellen? Hoe gaan we extra cultuur toevoegen aan Venray? Nou, dat komt mooi uit, want cultuur is een van de 4 grote thema's waar wij het over gaan hebben vanmiddag. Nog 1 vraag dan, vooruit. Wat we gaan doen aan het vertrouwen in de Venrayse politiek. Is er iets mis mee dan? Nou, dat heeft wel een geschiedenis, ja. Nou, dat gaan we dan ook proberen te vragen vanmiddag. Als we het toch hebben over een nieuwe bestuurscultuur, mag ik jou ook even aankijken? Ja, ik overval iedereen met deze microfoon. Die nieuwe bestuurscultuur, is dat iets belangrijks of wordt dat een beetje overdreven? Nee, dat is zeker belangrijk. Mensen moeten kunnen vertrouwen op wie ze stemmen en op wie hier zit allemaal. En iets zeggen dat jij ook gaat stemmen. Zeker, ja. Is dat extra belangrijk in deze tijd van, ik noem het maar even, oorlog en oorlogsdreiging? Nou, het is altijd belangrijk, maar nu misschien nog wel meer. Ja. Ja. Zijn er ook mensen die van plan zijn om niet te gaan stemmen? Dat vind ik misschien ook nog wel een mooie vraag. Iedereen hier gaat stemmen? Rob van Lieshout, jij gaat ook stemmen? Jazeker. Ja, Stan. Waarom is dat voor jou belangrijk, Rob? Nou ja, waarom is dat belangrijk? Ik vind het belangrijk dat iedereen haar stem mag laten horen en achteraf dan niet zeggen dat het niet goed is of dat het anders moet. En het is een kleine moeite, het hoort erbij. Dus als je niet stemt, heb je eigenlijk ook minder recht van spreken, is dat wat je bedoelt? Nou, misschien wel. In ieder geval niet wat minder recht om te zeuren. Oké. Ik ben ook nog even nieuwsgierig. Wat heeft u meegekregen van de verkiezingscampagne van de verschillende partijen? Nou, van Venray niet zo heel veel. Het is de eerste keer dat ik hier zit, dus ik hoop dat ik vandaag wat wijzer word. Ja. Waar was u wel dichterbij betrokken? Nou, bij de landelijke verkiezingen wel. Dus ik ben benieuwd wat de partijen hier laten zien. Dus, Bent u wel of niet inwoner van Venray? ik ben met inwoner van Venray, ja. En u heeft niet al die posters gezien? Tuurlijk wel. Maar ik heb me nog niet verdiept in ieders programma, dus... En daarom bent u hier. Nou, kijk, dat komt mooi uit, want dat is nou precies waar wij het vanmiddag over willen hebben. De programma's, de standpunten. We zijn een soort van stemwijzer, Bert, zeg ik dat goed? Ja, dat is ons hoger doel in ieder geval. Om de kiezers in het Venrayse een beetje te helpen met hun keuze aanstaande woensdag. Misschien hebben een aantal mensen dat al lang bepaald. En anderen die zijn nog aan het zweven. Ga je lokaal stemmen of stem je toch op een landelijke partij? Met alle voor- en nadelen die daar weer aan verbonden zijn. Dus we willen de kiezer in het Venrayse een beetje helpen. Want de opkomst van de gemeenteraadsverkiezingen die daalt eigenlijk al een aantal jaren. Hè. Bij elke verkiezingen komen er weer minder lokale mensen opdagen. Terwijl de gemeenten krijgen steeds meer taken op hun bordje. Dus er zit een beetje een rare paradox in. Maar goed, wellicht komen we daar straks nog op te spreken als we het over de bestuurlijke vernieuwing gaan hebben. Klopt. Misschien moeten we het even hebben over de andere stellingen en hoe dat in zijn werk gaat. Doe dat even snel. Ja. We hebben 4 grote
thema's vanmiddag. Het eerste is vluchtelingen, het tweede is het sociaal domein, het derde is cultuur en het vierde is de veestapel. Die worden besproken door de lijsttrekkers in eerste instantie 1 op 1. En nu hebben wij hier mensen die gaan helpen om te loten, want dat is wat we gaan doen. Dus ze mogen 1 op 1, wordt door loting bepaald. Bert heeft daar een hoge hoed bij zich. Ja. Gaan ze met elkaar in gesprek over dat grote thema. En dan mogen de andere lijsttrekkers, die mogen 2 maal een joker inzetten. Die gaan ze omhoog houden, die liggen hier ook. Ik zal ook even laten zien. Speciaal vervaardigd voor vanmiddag. En na 2 minuten mogen ze die joker inzetten en dan mogen ze ook meepraten over dat thema. Dit zijn de jokers. Dit zijn de jokers. Was die goed in beeld, Bert? Dat ging wel heel snel. Oh, sorry. Nog een keer. Doe maar iets van. Heeft iedereen hem goed gezien? Goed zo, de joker. Ja. Dus, Nee, dat was niet ik. Dit, hè? Ja. dus als een lijsttrekker die joker omhoog houdt, dan geeft hij aan, ik wil meepraten over dit thema. Maar wie gaan die thema's bespreken 1 op 1? Laten we beginnen met thema 1, dat zijn de vluchtelingen. Bert, jij zoekt iemand uit die 2 lijsttrekkers uit de hoge hoed gaat toveren. Ja, ik ga heel braaf en heel traditioneel naar de burgemeester toe. Voor het trekken van het eerste lot. De eerste deelnemer, ja. De notaris heeft ze verzegeld. Met een plakbandje. om Met een precies te plakbandje. En de eerste... Gewoon lostrekken. Nee, dat mag kapot. Gewoon huppakee, zo ja. Ja. De SP. zijn. De SP gaat straks als eerste in gesprek. Hier zitten ze. Dit is het trio D'accord. Dat is ons bijna vaste huisorkest. Huisband. En die gaan onze thema's ook muzikaal niet alleen verluchtigen, maar ook toelichten, denk ik. En daarom vraag ik nu aan Peter Verberne, een van de leden van D'accord, om een tweede lotje te trekken. Peter, ga je gang. Verbreek het zegel maar. Wordt live uitgezonden dit. D66. D66 versus de SP voor het eerste onderwerp en dat is vluchtelingen. Kom er maar vast bij, Jan en Theo, want we hebben afgesproken dat we elkaar mogen tutoyeren. Jan Hendricks, dames en heren, en Theo Zegers, SP en D66. Willen jullie Dan ga ik even vanuit het... achterste stoelen plaatsnemen? En die microfoon die daar ligt, die is ook de hele middag voor jou. Wilt u ook een greep in de hoge hoed doen? Dit gaat over het thema sociaal domein. Ja, precies. Het CDA gaat... Ja, ja u mag hem ook houden voor het plakboek. Even kijken, wat hebben we hier nog? Ik ga een beetje ver achterin, heel achterin, hier achterin. Ja, mevrouw, wilt u een... Er valt niks mee te winnen, behalve... Eeuwige roem, zeggen we dan. Venray Lokaal. Dank u. Sociaal domein, Venray Lokaal en het CDA. En dan hebben wij als derde cultuur. En Ja, daarvoor... Ik vraag even of Anne en Harold naar voren willen Oh ja. komen. Dat zijn de lijsttrekkers van de partijen. Dankjewel. Ik denk dat de lijsttrekker van het CDA wel iets weet van het sociaal domein. Dan ben ik hier, kijk even in de jeugdhoek bijna. Hier zit alles onder de 20, geloof ik. Wil jij ook een lot trekken? Voor het derde grote thema van vandaag. En dat is cultuur. Jongen, die notaris heeft het met duct tape vastgemaakt. Partij van de Arbeid lees ik op jouw briefje. Ja. Ja, dan leg hem daar, meneer. Prima. Oké, even kijken. Ah, hier achter in de hoek. Vertel. Het gaat over cultuur zo direct. En GroenLinks. Mag ik houden? Ja, Partij van de Arbeid en GroenLinks. Voor de derde stelling cultuur. En dan hebben we nog
2, ja, die hoeven we eigenlijk niet meer te trekken natuurlijk. Hè? Heel goed, Bert. Het zijn samenwerking Venray en de VVD. Die gaan voor het 4e thema en dat is de Venrayse veestapel. Oké. Dus zij mogen ook naar voren komen. En wel op de 3e stoel PvdA GroenLinks en op de 4e VVD en samenwerking Venray. Ik kijk ook even naar de tijd, want we hebben een schema. Ik zeg ook tegen de mensen die achterin staan, die staan nu nog kaarsrecht overeind. We hebben nog 1 uur en 3 kwartier te gaan en er zijn ook hiervoor nog stoelen vrij. Dus belangrijk moment, blijf je staan of kom je hier vooraan zitten. De keuze is aan u. En ondertussen gaan wij naar het eerste thema. Ik kijk ook even naar de jongens van de techniek. Wat hebben zij al? Jokers. Jokers, ja. De Die gaan we eens even jokers. uitdelen. Wij horen alles, hè? Meneer van de VVD heeft het hele programma bij zich. Of lijkt het- Alleen de foto? Hoezo alleen de foto? Dan weet ik nog wie er bij mij in de partij zit. Nee. Oké. Alsjeblieft. Ja, dat kan ik me voorstellen als je 47 mensen op de lijst hebt staan. Dan hou het overzicht er maar eens in. Het eerste thema, we hebben het kort op het scherm samengevat. Maar de volledige stelling bij dit thema die de lijsttrekkers hebben gekregen, die zal ik vast geven voordat we eerst gaan luisteren, want zo hadden we dat ook aangekondigd, naar de muziek. Eerste thema is vluchtelingen. En de stelling luidt: de nieuwe Venrayse gemeenteraad moet ja zeggen tegen een permanent AZC, ofwel asielzoekerscentrum, want echte vluchtelingen verdienen onze echte steun. Daar staat dus op het scherm ja tegen een permanent AZC. Dat is de stelling. Maar we luisteren eerst naar D'accord. Ja, vluchtelingen. Dat komt, we hebben wat gedobberd en een beetje gezocht in ons repertoire. En we kwamen uit bij het nummer wat we jaren geleden geschreven hebben voor Amnesty International. En dat sloot wel mooi aan bij de huidige tijd en bij dit thema. En de titel is genoemd Amnesty Cry. People right, people right, people right. A letter for his freedom. Years ago nothing could go wrong. To him the whole world used to belong. Now he's worrying what it's gonna be. In his cage, locked with a key. Arrested cause he's not the same. For his roots, he's not to blame. What has he done? What is his crime? Is this really the end of the line? He cannot eat, he cannot speak. He may not think, he may not feel. It's his soul they wanna steal. He's creeping round on the ground. Is that question, why? What makes him gonna cry? He cannot eat, he cannot sleep. He may not think, he may not feel. It's his soul they wanna steal. He's creeping round on the ground. The question, why? What makes him gonna cry? People right, people right, people right. A letter for his freedom. People right,
People write a letter for his freedom. Hey, are you still there? Cry for him if you care. Well, a criminal can be made by a Judas kiss betrayed. People ride, people ride, people ride. A letter for his freedom. People ride. People ride, people ride. A letter for his freedom, a letter for his freedom, a letter for his freedom, a letter. Merci. Dankjewel mannen, dankjewel. Dan gaan we beginnen aan ons eerste grote thema. En uit de Hoge Hoed kwamen de SP, hier rechts van mij, voor jullie links. En aan de linkerkant van mij en voor jullie rechts D66. En Jan kwam als eerste uit de Hoge Hoed, dus ik geef jou als eerste het woord. En zijn er, met nu de vraag, zijn er onder de anderen die een joker willen inzetten bij het thema vluchtelingen? Of jullie wachten nog even af? Geen jokers bij het thema vluchtelingen. Nou, dan is het helemaal aan jullie. Wacht even Bert. Nog niet, sorry. Ze hebben, na 2 minuten mogen ze hem inzetten, hebben we afgesproken. Dus de eerste 2 minuten mogen ze iedereen nog in het ongewisse laten. Oh. En daarna kunnen ze hem inzetten. Foutje in de regie. Ik verkeerde in de veronderstelling dat ze wel mogen aankondigen, maar pas na 2 minuten mogen meepraten. Maar goed, dus hou hem nog even vast dan. Spannend. Goed. Jan, even serieus nu. De nieuwe gemeenteraad moet ja zeggen tegen permanent AZC, want echte vluchtelingen verdienen onze echte steun. Wat zeg jij op deze stelling? Hij doet het? Ja, hij doet het. Daar zeg ik in principe ja tegen. Menselijke waardigheid, gelijkwaardigheid van mensen en solidariteit, dat zijn de kernwaardes van de SP al jaren. En uit die kernwaardes kun je ook afleiden dat we daarom solidair moeten zijn met de vluchtelingen. En dan maakt het in principe niet uit welk oorlogsgebied ze komen. En ze zijn hier, wat mij betreft, allemaal van harte welkom. En een kleine mits bij deze stelling is ja tegen een permanent AZC. Daar zeggen we wel ja tegen, maar het moet niet te groot zijn. Wij pleiten er altijd voor, dat deden we ook bij de vorige AZC's, om meerdere kleinere AZC's te maken. En die AZC's moeten ook heel erg bewoonbaar zijn door die mensen. Er moeten voldoende activiteiten zijn en ze moeten zich daar thuis kunnen voelen. En in een groot centrum kan dat mijns inziens niet. En als ik even daarop mag doorvragen, welke aantallen heeft de SP dan in het hoofd?
vind de aantallen altijd heel erg moeilijk. Het gaat meer ook om de kwaliteit van het AZC. Hè. Hoe kun je op een menselijke basis een AZC maken? En dat kunnen er zijn waar 50 mensen zijn, kunnen er ook zijn waar 150 mensen zijn. Maar onze bovengrens ligt toch zeker wel bij de 350. Oké. De 2 minuten zijn voorbij, Bert. Oh, Dus nu al? men wil, mag men Oh inzetten. ja, dan mogen nu jokers worden ingezet. Maar ik ga ondertussen naar Theo. Sympathiek. Ja, Ja. Dus ja, nou, de stelling kunnen wij volmondig onderschrijven, ja. Want D66 heeft niet zoiets in haar logo staan, we laten niemand vallen. Wij zijn van mening dat in feite alle mensen die hulp nodig hebben, hulp moeten kunnen krijgen. En Jan beperkte zich tot de oorlogsgebieden. Hij zal waarschijnlijk bedoelen alle vormen van onderdrukking. Daar zijn we het dan ook helemaal over eens. Uiteraard. Want, ja, dat snap ik. Want inderdaad, mensen die op een andere plek zodanig onderdrukt worden of op een andere manier niet kunnen leven, vinden wij dat die geholpen moeten worden, opgevangen moeten worden. En in het verleden hebben we dat in Venray ook gedaan en nu moet dat ook kunnen. Ik zeg altijd andersom, als de Brabanders ons aan gaan vallen en wij moeten naar Duitsland vluchten, dan moeten wij ook ergens onder kunnen duiken en geholpen worden. Dat hoort zo, dat is menselijk en D66 zal daarin zeker voorop gaan om dat te ondersteunen. Heb jij informatie die wij niet hebben, Theo? Ja, we zijn niet voor niets meer voor de boerenschans aan het bouwen. Dat is een verdedigingswerk om die tegen te Hij houden. zit wel dichter tegen de Brabantse grens, dus vandaar die angst, denk ik. Ja, oké. gelukkig wordt dit niet uitgezonden op Omroep Brabant, want dan hadden we de pop aan het dansen. Maar even, jullie hebben als Ik zie een gemeente... joker, Bert. Oh, sorry. Ah, er is een joker. Oké. 2 jokers. Oké. Dan ga ik denk ik maar eerst jullie kort daar het woord over geven. Hè? Ja, nou... Harold. Ja. Ja, wij zijn in principe staan wij daar ook achter. Hè? Maar het is wel heel belangrijk dat we goed luisteren naar de bewoners. Hè? Want het is nogal wat als er zo'n hoeveelheid mensen plotseling in één keer bijkomen in Venray. Dus we moeten heel goed rekening houden met de angst die bij mensen kan spelen. Hè? Wat komt er dan op ons af en wat betekent dat allemaal voor ons? Dus ik denk dat het heel belangrijk is dat we goed communiceren en dat we de mensen daar dan ook in meenemen. En het onderbrengen van dat soort mensen, dat moet wel veilig zijn voor de inwoners en voor de asielzoekers en vluchtelingen zelf. Oké. Dan heb ik nog... Martin had een joker ingezet ook? Ja, ik heb ook een joker ingezet. Ja, de titel van onze verkiezingscampagne is Samen kan het anders. Maar samen, dat geldt ook voor vluchtelingen. Dan moet je voorop komen, die mensen hebben hulp nodig. Dus wat Theo zegt, als wij moeten vluchten zijn we ook blij als we ergens opgevangen kunnen worden. Dat geldt ook voor vluchtelingen, daar moeten we open voor staan in Venray. Maar het is ook een mits. En voor ons is die mits dat de locatie bepaalt hoeveel mensen je er kwijt kunt. En dan is ook wel zo'n 300, 350 is wat ons betreft ook wel een bovengrens. We moeten wel heel veel aandacht hebben voor veiligheid en wat burgers daarvan vinden. We moeten kijken naar een goede dagbesteding, moet mensen wel wat laten doen, want van verveling komt ook ellende. Daar moet je wel allemaal rekening mee houden. Maar wij zeggen wij ja tegen AZC. Oké. Eensgezindheid tot nu toe. André namens GroenLinks. Ja, ik hoor wel wat mitsen en maren aan een eventueel AZC. En wat me dan wel opvalt is dat sommige partijen er wel wat kritisch tegenover staan. En dat die kritische noot niet geplaatst wordt als het gaat om arbeidsmigranten. De cafratoren is al een paar keer wat uitbundig bejubeld. En dat is natuurlijk hartstikke goed. Wat is dat? Moet u misschien even uitleggen? Jij, sorry. Ja, die cafratoren, dat is een tijdelijke... Of was dat nou ook een semi-permanente? Ja. Alsjeblieft, Jan. Dat is een tijdelijk gebouw waar arbeidsmigranten in gehuisvest zijn. En ik vind het wel een beetje kort door de bocht als je voor arbeidsmigranten en voor het oplossen van het tekort aan woningen voor jongeren, als je het daar wel voor in gaat zetten en dat het op het moment dat het over vluchtelingen gaat, dat die eigenlijk niet genoemd wordt. Wat mij betreft mag dat allemaal. Mag ik daar even op reageren? Ja, uiteraard, natuurlijk. maar de stelling is nu over een permanent AZC. En uiteraard geldt een goede huisvesting voor arbeidsmigranten voor hetzelfde. En ook daar geldt wat de SP betreft, die moet je niet massaal ergens op één plek huisvesten. Dat moet je zoveel mogelijk spreiden met goede huisvesting
over heel de gemeente Venray. Laten we even, bedankt voor jouw bijdrage André, maar laten we even bij de vraag en de stelling blijven. Een permanent AZC. Herbert, mag ik ook even reageren nog? Ja. Niet op dat kafferverhaal, maar Harald noemde net dat we goed moeten luisteren naar de mensen. Daar ben ik uiteraard helemaal voor. We goed moeten luisteren naar de mensen. Maar goed luisteren naar de mensen wil niet zeggen dat we gaan doen wat degenen die het hardst roepen van ons willen. Wij moeten daar een goede afweging in maken. Dan even over de aantallen, 350 die genoemd zijn. We krijgen nu al berichten, dat is nog niet vast, dat vanuit Oekraïne rond de 2000 mensen alleen in de regio, veiligheidsregio Noord-Limburg ondergebracht moeten worden. Dan komen wij in Venray echt niet weg met 350 plaatsingen. Dat zullen er zeker meer moeten zijn. Ja. Dus we moeten daar toch wel wat ruimer in denken, denk ik. Nee, het gaat niet over 350 als een limiet voor vluchtelingen. Nee, het gaat om 350 als een limiet voor een locatie. Daar gaat het om. En wat mij betreft, heb ik ook eerder gezegd, mogen er dus veel meer vluchtelingen. Oké. Heel even nog, want jullie hebben een besluit genomen over noodopvang, tijdelijke opvang, 6 maanden max, als ik het goed heb. En jullie hebben over een permanent AZC als raad nog geen besluit genomen. Dat wordt over de verkiezingen heen geteeld, heb ik begrepen. Maar wat mij wel opviel was dat aan dat permanent AZC, jullie hebben nu een aantal is er genoemd, met name, locatie is belangrijk. Wat mij opviel was dat jullie wel heel erg veel voorwaarden stellen aan een permanent AZC. Zijn dat realistische voorwaarden? Kan het COA daar überhaupt aan voldoen? Ja, daar zullen ze, wat mij betreft, aan moeten gaan voldoen. Wat dat betreft hebben wij hier in Venray de regie in handen. En kun je dat niet alleen maar aan het COA overlaten. Daar zijn wij als bestuurders van de gemeente Venray, als gekozen volksvertegenwoordigers, daar staan wij voor aan de lat. En daarvoor moeten wij goed nadenken van wat we willen. En dan gaat het er vooral om, wat mij betreft, dat het ook goede huisvesting is voor die mensen. Helder. Ik heb nog ruimte voor een laatste opmerking. Harold? Ja, het moet ruimtelijk inpassen natuurlijk. Ja, en het allerbelangrijkste is de veiligheid van de inwoners, van onze inwoners en van de asielzoekers. Dus we moeten, van de vluchtelingen, ja. Dus dat is denk ik het allerbelangrijkste. Want de reden waarom mensen, tenminste als ik dat even voor mezelf spreek, is een asielzoekerscentrum. Maar ja, we kennen de verhalen uit Overloon. Dus er zit angst bij de mensen. Nou, en die moeten we wegnemen. Het zijn zwarte kantjes, maar het heeft ook hele mooie kantjes, want er zijn ook succesverhalen. En meestal horen we de negatieve verhalen. Maar dat is natuurlijk prachtig om mensen die in nood zijn te kunnen helpen. En de blijdschap en de dankbaarheid van die mensen, die zouden we misschien eens wat vaker naar buiten moeten brengen. Om dat te laten zien wat dat met die mensen doet. Martin nog, en dan sluit ik af. Voorwaarden zijn er ook om het draagvlak te creëren in de samenleving. Die zorgen die mensen hebben over een AZC, dan moet je kijken of je er oplossingen voor kunt bieden. En ik denk dat de voorwaarden die we stellen, dat oplossingsrichtingen zijn om angsten weg te halen en een draagvlak te kunnen creëren. Mag ik dan afrondend concluderen dat vluchtelingen ook permanent hier welkom zijn in Venray, mits het past qua locatie, mits de aantallen niet te groot zijn en mits aan een aantal voorwaarden... Sorry? Ja, ik wil hem wel afronden, Bert. Iemand zo doen, dus. Ik vind het... Nee. Ja, dan moet je je mond houden, Wim. Sorry. De cliffhanger is hier volgens mij, Anne, jij had ook geen joker ingezet, of wel? Dat CDA en VVD, ik wijs er even op, zich hier niet over hebben uitgelaten. Dus dat is dan wel spannend voor na de gemeenteraadsverkiezingen. Ja. En als het niet doorgaat, dan weten we ook waar het aan ligt. Ook geen joker inzetten is een signaal afgeven. Ja. Kan niet, want mogelijk met 2 inzetten. Bert, we gaan naar de volgende stelling. En dat is een kleintje. Dank jullie wel voor deze bijdrage. Wij gaan naar het kleine thema. Het eerste kleine thema. Ik kijk weer even naar de techniek. We hebben even tijd nodig om op het scherm de juiste stelling tevoorschijn te toveren. Ik zal hem vast even voorlezen. Het gaat over DC's. Dat zijn distributiecentra. Dus dat zijn plekken waar grote bedrijven heel veel spullen opslaan. Ook wel dozen genoemd. Dozen genoemd. DC's leveren de Venray niks op. Stop de verdozing. Dat is de stelling. En ik kijk even naar de techniek, want we hebben ook een klok die bij zo'n klein thema hoort. Het idee is namelijk dat ze allemaal 30 seconden de tijd krijgen, ononderbroken,
om hun mening uit te spreken over de stelling. Ja. En omdat gelijke monniken, gelijke kappen belangrijk is bij zo'n debat, wachten we even op de techniek tot die 30 seconden gaan lopen. Ik roep even ook naar Kevin, Daar is volgens hij. mij. Die Ze gaat er lopen, wel- ze lopen, ze lopen, ze lopen. Ja, nou, Nou, dan gaan we even vragen of hij terug gaat. Nou want moet dat hij kan terug, ook. ja. Ik weet dat Kevin dat kan. Zie je? Haha, daar gaat hij weer. Dus we gaan dan gewoon zo Bij rond. deze stelling gaan we zo rond, ja. Dus we beginnen met Dus Martin Martin Leenders, samenwerking Venray. En de stelling luidt: DC's, distributiecentra, leveren de Venray naar niks op. Stop de verdozing en je tijd gaat nu in. Het antwoord op de stelling is inderdaad ja. Stop de verdozing. Wil niet zeggen dat je nu af moet breken wat je hebt. Maar dat je bij toekomstige uitbreiding of toekomstige bouw wel moet zeggen, niet meer logistieke centra. Zet in op een andere sector. Kijk ook of je daar mensen voor naar Venray kunt halen, anders dan arbeidsmigranten. Want dat is ook een probleem vaak bij logistieke centra. Kom je ook nog met een probleem rondom arbeidsmigranten te zitten die hier komen werken. Dus het antwoord op onze stelling is niet meer inzetten op logistieke centra. Je hebt nog 7 seconden over, maar die mag je niet straks gebruiken. We gaan opnieuw naar 30 seconden toe en het woord is zo direct aan Henk Bisschops van de Partij van de Arbeid. Daar is die dan. Nou, wij zijn het ook eens met die stellingen. We hebben dat natuurlijk dit jaar gezien toen we op de Spurkt het probleem hadden met dat daar eigenlijk weer grote dozen zouden kunnen verschijnen. We hadden ontwikkelruimte voor 30 hectare en die zouden zomaar ingevuld kunnen worden dat er een aantal grote dozen zouden komen. Nou, wij willen dat niet. We vragen ons überhaupt af of dat op één stuk terrein moet komen of dat je dat op verschillende industrieterreinen kunt onderbrengen. En ik ben het met Martin eens. We moeten ook kijken of we überhaupt werknemers hebben die daarin kunnen werken. Precies op 0. Harold mag nog even wachten tot het scherm weer verschijnt. Zelden zo ingespannen naar een zwart scherm zitten kijken, dat is vanmiddag moet ik zeggen. Maar. Nou ja, wij zijn ook niet blij met die dozen, maar van de andere kant denk ik dat we ook een beetje naar onszelf moeten kijken. Hè. We willen allemaal die pakketjes en producten bestellen ver weg, dus die moeten allemaal aangeleverd worden. Dus ik zou eigenlijk graag een oproep willen doen dat als we allemaal van die dozen af willen, dat we dan lokaal weer gaan kopen. Gewoon lekker naar buiten, op de fiets, hier naar het winkelcentrum toe en hier je spullen gaan kopen. En niet thuis in je luie stoel blijven zitten om die dingen te bestellen. Dus, en dan denk ik inderdaad, sluit ik me bij de vorige sprekers aan, laten we ons inzetten op datgene wat Venray aan het werk zet. En ik wou graag een oproep doen voor het DNA van Venray, namelijk de psychiatrie, de geestelijke gezondheidszorg, dat we dat weer op de kaart zetten. Dankjewel, Harold. Dat geluidje op het eind, dat is echt, dan moet dit echt helemaal afgelopen zijn. Ja, een volmondig ja tegen de stelling. En wat de SP betreft, er zijn grenzen aan de groei. En even misschien op Harold reagerend. Ook de producten die in de Venrayse winkels liggen, die komen uit distributiecentra. Wat verder heel erg belangrijk is dat we geen werknemers meer hebben voor die distributiecentra. En waar we op moeten gaan inzetten, is om de mensen die in Venray nog geen werk hebben, onder andere ook statushouders, om die toe te gaan rusten met scholing, om te gaan werken in het Venrayse. Met de timing van de SP is in ieder geval niks mis. Het woord is nu aan Theo Zegers. Ja, het wordt natuurlijk een beetje eentonig. Ook wij zijn niet gelukkig met die verdozing, want het heeft heel grote invloed op het landschap, wat verder toch nog steeds mooi is. En daarnaast zuigt het inderdaad werknemers aan die we zelf eigenlijk niet hebben, maar waar we ook geen woningen voor hebben. Dus in die zin vinden wij het dubbel de verkeerde kant op gaan met die verdozing. Wel lokale industrie, die moet ruimte krijgen. Lokaal kopen kan ik er helemaal in vinden, maar die verdozing is echt iets wat terug moet en wat we niet moeten bevorderen. Ik wil het graag dus negatief beantwoorden en gewoon bij kleinschalig houden. Dankjewel. Theo? Ja, we hadden er al over in de voorbereiding. En jullie maken daar verder ook geen geheim van, dat jullie het over heel veel zaken prima eens zijn. De verdozing hoort daar tot nu toe in ieder geval wel bij. Maar we gaan nu horen wat het CDA en GroenLinks en de VVD daar nog van vinden.
Dat kan Het niet. CDA zegt ja tegen mogelijkheid voor uitbreiding van onze eigen Venrayse bedrijven. Omdat iedere inwoner van Venray de mogelijkheid moet hebben om ook hier in de nabije omgeving zijn centjes te verdienen en brood op de plank te krijgen. Het CDA zegt alleen nee tegen hele grote nieuwe distributiecentra. Simpelweg, dat is net al gezegd, omdat daar geen plek meer voor is. En omdat het gewoon niet meer hier thuis hoort, maar op andere grote plekken. Denk aan bij Venlo, et cetera. Maar we zijn wel trots op onze logistieke hotspot, net als onze andere sectoren. Ja. Wij hadden afgesproken dat we hier geen commentaar op zouden geven, dus dat gaan we ook niet doen. Oh, hij loopt al, snel. Van al die distributiecentra, er is waarschijnlijk maar één Venraynaar echt wijzer van geworden. En die stond al in de quote 500. In die distributiecentra, daar werken voornamelijk arbeidsmigranten, vaak voor de laagst mogelijke salarissen. En daarnaast levert die logistiek ook nog eens een keer een heleboel extra vrachtverkeer op, wat we niet mogen onderschatten. En als ze nou allemaal vol lagen met zonnepanelen, dan hadden we er nog iets aan, maar dat is helaas ook niet het geval. Duidelijk. Als het scherm weer op 30 springt, dan is het woord aan de laatste deelnemer in dit kleine thema, Wim de Schrijver van de Volkspartij voor Vrijheid en Democratie. Wordt zelden nog volledig genoemd, volgens mij, maar goed. Ja, dat heb ik al zo lang niet meer gezegd. Een aantal Venrayse ondernemers die groeien uit een jasje en die zijn op zoek naar nieuwe ruimte om hun bedrijf uit te breiden. En die willen wij graag ontwikkelen. Daar mag geen ruimte komen meer voor grote logistieke dozen. Maar in principe moeten die kavels zo klein zijn dat je dat netjes en mooi en natuurinclusief kan inpassen. Met banen voor de Venrayse inwoners, kennis- en maakindustrie. Dus wij zeggen ook nee, maar wij denken dat er wel nieuw ontwikkeld moet worden. Dat was het eerste kleine thema, dames en heren. Zoals Bert al vertelde aan het begin, hebben wij bij Scheiddraai Door een tamelijk vast format. Dus vandaar dat wij ook deze keer weer d'accord hebben uitgenodigd voor de muziek. Maar we hebben ook onze 2 vaste columnisten. En die eerste met name, die behoeft enige introductie, of een korte toelichting. We hebben namelijk wel discussie gehad binnen de organisatie over de vraag of wij Rob Poels, want daar heb ik het over, of we die weer moesten uitnodigen. Hij heeft de eerste 3 edities een column uitgesproken. Dat vonden wij erg goed gelukt. En dat is ook de reden dat hij er nu weer staat. Er is wel iets veranderd in het leven van Rob Poels. Hij is inmiddels namelijk openlijk lid van het CDA. En vandaar dat die discussie losbarstte binnen onze organisatie. Ja, kan dat dan wel? Moeten we dan ook vasthouden aan ons format? Ondanks het feit dat hij politiek actief is. Wordt dat niet een beetje raar? We hebben besloten om Rob toch gewoon uit te nodigen. Er was ook nog de discussie, moet je hem dan vertellen dat hij het niet over politiek mag hebben? Dat is geen goed idee, een columnist uitnodigen en dan zeggen dat hij het over bepaalde dingen niet mag hebben, dan moet je hem gewoon niet uitnodigen. Dus hij komt hier toch weer, we zijn ontzettend benieuwd, want we hebben hem dus ook geen restricties opgelegd, hoe hij zich hieruit gaat redden. Rob, waar ben je? Ja, je mag wel naar voren komen, dat mag nog wel. Je komt ook in beeld. Hier, dames en heren, is Rob Poels. Wil je een microfoon, Rob? Dat is misschien wel makkelijk. Het zonnetje schijnt, mensen. De corona is een heel eind voorbij. En nu moeten we de wereld gaan redden van een oorlog. De wereld staat in brand. En wij in Rooi hebben het over bestuurlijke vernieuwing, scheve stoeptegels en minder verkers, kiepen en houtkachels. Waar blijft het politieke vuurwerk in Rooi? Waarom hebben wij geen Forum voor Democratie, DENK, PVV of in ieder geval één lokale lookalike van Sylvana Simons? We hebben zelfs nog niet één geval van grensoverschrijdend gedrag. Kom op, lokale persspelemaas. Word eens wakker. Er zal toch wel ooit eens één keer een dansend berichtje onzedelijk zien toegesproken binnen de pielaars. Kom op.
Zoek dit uit, Pelemaas. Kom met headliners, kom met illegaal opgenomen filmpjes. De mensen hier staan klaar met pek en veren en hebben het volste recht om hun eigen lille kleine Marco Borsato of Mark Overmars op Omroep Rooi, Facebook, TikTok publiekelijk met de grond gelikt te maken. Rooi hukt niet aan bij de rest van deze aardnood, mensen. Dus we worden binnenkort niet meer serieus genomen. De enige wietmeulens die we hier kunnen zien staan in fucking Duitsland. En wordt er een aangevraagd, dan staan er werkgroepen met Don Quixotes in spee met hun wetboek en vogelspotters encyclopedie te wapperen. Schilder het gemeentehuis nou toch gewoon in de regenboogkleuren, elke dag internationale vrouwendag. Een voedselbos achter elk huis, maar dan zonder die vervelende bledjes. Koop alleen van onze lokale boeren kiwis, mango's en ananas in hun veganistische boerderijwinkels. Het enige stikstofprobleem dat we hebben is bij de boerenbond, waar de kunstmest bijna in prijs is verdubbeld. We struikelen hier nog over het woord participatie, we hebben slechts 2 coffeeshops en we hebben potverdikke nog een plofkraak gehad, omdat de criminelen denken dat er nog guldens uit die automatisch rollen. Ik heb zelfs rond 5 december nog een echte zwarte pizzie rondlopen zonder mondkapje. Waar is onze Roosje Sylvana als je ze echt nodig hebt? Waar was Baudet toen ik mijn eerste coronavaccinatie kreeg? En waar was Wilders toen de eerste asielzoekers deze kant op dreigden te komen? Rooi, word wakker. Wat hebben we hier in godsnaam allemaal rondlopen in onze politiek? Ja, nou wordt het leuk voor Robbie. We hebben een dyslectische schrijver. Schrijver met Griekse I en VVD met DT. Een Thiele uit Venray. Een Thiele uit Venray, denk ik, friet of vis verkupt van de namens de CDA. Een Martin, die nog geen eens door Martin durft te roepen in de goesting van samenwerking Venray. Een Bisschops, dan wel geleuf, maar dan zonder gebed van het PvdA. Een Jan Hendricks, die in coronatijd het woord SP niet kon zeggen zonder iemand te besmetten. Een Theo Zegers met de looks van Frans Timmermans en met de groene vingers van Paulus de Boskabouders van D66 en van GroenLinks. André van Maarschalkerwaard en met zo'n achternaam zo de baron Imbashi en Adriaan hij kunnen spelen. En last but not least Harold Stevens van Venray Oraal, van Venray Lokaal, van Venray Lokaal. Moeten we hier de oorlog met winnen, mensen? Beste scheid aan de grensliefhebbers en liefhebberinnetjes. Mijn antwoord hierop is volmondig ja. Ik heb mij de afgelopen tijd wat verdiept in de Venraydse politiek en heb mij met deze mensen mogen praten en ik mocht er naar luisteren. En ik zal u eens wat vertellen. Ze zien net als ons. Het zien gewoon mensen. Ja, eerlijk waar. Want ze willen allemaal hetzelfde. Een mooi rooi, maar ieder op een eigen manier. Laat deze lijsttrekkers met hun companen straks hun werk doen en iedereen besmetten met het Rooise virus. Let's make Rooi great again. Laten we trots zien op ons dorpjes en die grote boze wereld buiten ons grenzen halen. En laten we ons vooral lekker druk maken op de scheve stoeptegel. En was het hier en als we het hier op orde hebben, en we zien al bij ons veel mensen, vergeet dat niet, dan gaan deze lijsttrekkers middels grensoverschrijdend gedrag de provincie in, het land in, Europa in, de wereld in. Venray, dat kleine Gallische dorpje dat dapper weerstand bood, gaat de wereld verbeteren. Rooi, mijn dorp in de piel, verdrinkt het Wilhelmus en wordt straks wereldwijd in elke uithoek gezongen. Dus mensen, ik roep jullie op, God stemmen, maak het verschil in Venray en stem voor grensoverschrijdend gedrag. Scheid aan de grens. En stuur een dikpik of voorsdoos naar Poetin, maar teken er wel een paar bijtjes op. Dankjewel. Dankjewel, Rob. Ja, u ziet het al, het is tijd voor muziek. De mannen van D'accord staan klaar en direct na hun tweede nummer, wat ook weer een eigen bewerking is, Peter, klopt dat? Ja. Ja. Na het tweede nummer van D'accord, dan gaan we meteen verder met ons tweede grote thema en dat is het sociaal domein. Maar nu eerst D'accord. Ja, dat mag. Ja. Ik had ook op de middenpagina van de Pelemaas gezocht naar het thema gezondheidszorg.
moest ik wel ver kijken. Ik vond het niet ergens, maar ik werd er wel op gewezen. Het stond wel ergens, maar ik miste het. Zeker ik, omdat ik al meer dan 40 jaar in de gezondheidszorg werk. En vanwege alle saneringen, zeker de jeugdgezondheidszorg, behoorlijk en zwaar aan toe is. En daarom komen wij op dit nummer. Ja. Jantje was aan het wandelen op het Leidseplein. Toen vond je een Rijksdaalder, dat is 2,50, en dat vond hij fijn. Hij kocht er zoute pinda's voor, sigaretten en drop. Kortom in no time waren al zijn centen op. Maar hij werd geschaduwd door een boadier. Die zei tegen Jantje: hey, kom jij maar eens hier. Ik weet niet of je het weet, maar Rijksdaalders op straat zijn verloren goederen en behoren aan de staat. De rechter zei: Jantje, weet jij wel wat je bent? Dat noemen wij juridisch jeugddelinquent. Een schande voor je ouders, je toekomst naar de maan. En als je later groter bent, krijg je nooit een goede baan. Stik maar zijn Jantje met die koude kak. Ma zit er bord op en pa zit in de bak. En wat er die ervan zeggen, dat lap ik aan mijn schoen. En als ik later groter ben, zorg ik zelf wel voor mijn poen. Toen haalde er een heel stel psychologen bij. Die vonden hem gevaarlijk voor de maatschappij. Vandaag een Rijksdaalder en morgen een kluis. Hupsakee, de baaiers in en weg met dat gespuis. Op zijn verjaardag zat Jantje in de cel. Er kwam geen visite, maar cadeautjes kreeg hij wel. Ma stuurde hem een ijzerzaag en pa stuurde hem een boor. Daar gaat hij dan, zei Jantje, er ging er vandoor. Buiten de baaiers zag hij een auto staan. Die reed ik maar, zei Jantje. Zo gezegd, zo gedaan. Maar in een scherpe bocht kreeg die kar een lekke band. Sloeg 7 maal over de kop en vloog in de brand. Hiermee eindigt het verhaal van onze held. Een blues voor Jantje, zongen de vogels in het veld. Jezus zei de dominee, sta zijn zieltje bij. Maar Jantje had er maling aan, want Jantje was vrij. Jantje was vrij. Jantje was vrij. Dankjewel, d'accord, met het Funky Blues voor Jantje. Wat een moraal van dit verhaal.
Nou, mooie opmaat voor ons tweede grote thema, het sociaal domein, wat Stan gaat inleiden. Wij hebben de volgende stellingen bedacht voor dit belangrijke thema, want het sociaal domein, daar gaat ontzettend veel geld om. Met name als het gaat over de WMO, de Wet Maatschappelijke Ondersteuning. Zoals jullie weten is een aantal wetten in 2015, zoals het heet, gedecentraliseerd. De WMO was er daar één van. Dat geldt ook voor de jeugdzorg, participatiewet. De stelling luidt: de Venraayse burger is er niks mee opgeschoten dat de gemeente sinds 2015 verantwoordelijk is voor het sociaal domein. Nog een keer. De Venraayse burger is er niets mee opgeschoten dat de gemeente sinds 2015 verantwoordelijk is voor het sociaal domein. De loting heeft bepaald dat Anne van het CDA het opneemt tegen Harold van Venray Lokaal. Dames eerst, zeg ik dan Harold, met jouw welnemen. En dan gaan we naar de oud-wethouder sociaal domein, Anne Thiele. Wat vind jij van deze stelling? Ik ben het met deze stelling oneens. Echt waar? Ja, maar er zit wel een maar aan, hoor. Ja, vertel. Zeker, absoluut. Allereerst denk ik dat het goed is geweest dat de gemeente wat zorgtaken erbij heeft gekregen. En waarom zeg ik dat? Omdat je graag zorg zo nabij mogelijk wil regelen. Nabij onze inwoner, waarbij je ook echt maatwerk, waarbij je ook echt met die inwoner kan kijken wat is nu het beste voor jou. En wat past het beste bij jou. En daar heb ik in ieder geval in gezien dat de gemeente daar in de afgelopen jaren heel veel tijd en ook heel veel energie in heeft geïnvesteerd om dat zo goed mogelijk neer te zetten. Wat je ook hebt gezien is dat daardoor ook in de omgeving van onze inwoners veel dingen zijn gerealiseerd waarbij ze terecht kunnen. Denk aan Ik Begin, een inloophuis, denk aan Logeerhuis de Kapstok. Het zijn allemaal lokale initiatieven waarbij nabijheid van zorg in ieder geval geregeld is. Wat we alleen wel zien, en daar moeten we ook eerlijk in zijn, is dat met de komst van de zorgtaken er veel geld mee gemoeid is, maar ook heel veel tekorten. En die tekorten zorgen wel voor een hele grote druk op onze gemeentebegroting. En dat zorgt ook voor een discussie. En discussies ook lokaal, die je gaat krijgen over waar gaan we het nou wel en niet, welke keuzes maken we, waar gaan we nou wel en niet iets van afromen, hè, wat minder geld insteken en waar gaan we het wel doen. En dat vergt wel ruggengraat en een lange adem. En daar moeten we met z'n allen ook eerlijk in zijn. En de opgaven zijn groot en die blijven groot, want ook onze inwoners in Venray vergrijzen en er wordt alleen nog maar in de toekomst alleen maar meer. Dus de opgaven worden ook nog groter. Ja. Harold, reactie? Ja, niks meer opschoten vind ik ook erg kort door de bocht. Dat zijn 4 jokers tegelijk, ja, ga door. Ja, dus in 2015, ja, de regering had denk ik zoiets van, nou, we kunnen het inderdaad dus dichter bij de burgers brengen. De gemeente weet waar de probleemgebieden zitten. Dus laten we het maar aan de gemeentes over. Ik kan er wel bij inkomen, maar ze hadden ook gedacht van, nou, daar gaan we dus ook geld op besparen. Nou, dat blijkt dus absoluut niet het geval. De gemeentes die moesten heel hard werken om de kennis en de know-how op peil te brengen. Dus ja, niks opgeschoten, dat wil ik niet zeggen. We hebben veel geleerd de afgelopen 5 jaar. Maar wat ons betreft is er nog een hele hoop te verbeteren. En met name ook in de samenwerking. En, dat is mijn stokpaardje natuurlijk, ik denk dat we ook heel veel geld kunnen uitsparen met preventie. En dat ik wel zie dat er heel veel pleisters wordt geplakt. Preventie betekent voorkomen dat mensen een beroep moeten doen op WMO-ondersteuning bijvoorbeeld. Ja, je zou kunnen denken aan financiële opvoeding. Hè? Dus als je het hebt over schuldhulpverlening, als je ziet dat sommige jongeren eigenlijk amper nog weten hoe ze met geld om moeten gaan. Dus dat ze dat op school gaan leren hoe je omgaat met geld. Ja. Hoe vraag ik duo aan en dat soort zaken. Maar als ik zie mijn kinderen, ja. Wat die worstelen zeg maar in het oerwoud van regels, zeg maar, ja. dan zou die, ja, daar is heel veel, denk ik, te halen. En dat geldt ook voor jeugdzorg. Wim de Schrijver, VVD. Ja, heeft een joker ingezet. Jazeker, want dat je in het sociaal domein, dat gaat over doen wat nodig is voor de mensen die het nodig hebben, daar zijn we het hier alle 8 over eens. Maar laten we een tegenstelling voor het debat opzoeken, die zit er echt. Want ik hoor net Anne Thiele al zeggen, van, die zet een druk op het begroting, het sociaal domein. Eigenlijk is dat niet zo. Wij krijgen gewoon een budget van de Rijksoverheid voor het sociaal domein. En het zou heel gek zijn als we dat geld niet op een juiste manier uit zouden geven, dat het dan uiteindelijk ten koste gaat van andere dingen die ook belangrijk zijn in onze gemeente. Denk aan natuur, denk aan veiligheid, denk aan andere zorgtaken die we hebben.
We moeten dus wel voor zorgen dat we ermee doen wat nodig is, efficiënt, en dat het op de goede plekken terechtkomt. Maar we weten wat ons budget is. En hier denkt iedereen dat je geld op straat vindt. Ja, en Rijksdaalder hoor ik. Anne mag even reageren voordat we naar de andere jokers gaan. Ja, dankjewel. Heel kort. Nou, ik ben het helemaal wel eens met Wim. Alleen ik had gehoopt dat hij had gekeken naar de gemeentebegroting. Want dat had hij ook gezien. Ook naar aanleiding van onze discussie vorige week bij het FNV-debat. Dat we het op dit moment gewoon niet redden met de centen die we van de Rijksoverheid krijgen. En dan is het gemakkelijk om te zeggen, we moeten doen met de middelen die we hebben. En iedereen moet kunnen meedoen. Maar dan vraag ik me wel af, meneer de schrijver, hoe gaat u dat dan doen? Want op dit moment, in de toekomst, zou het kunnen oplopen tot een aantal miljoenen. Heel kort antwoord. We hebben een voorstel voor een besparing van 1,7 miljoen gehad van onze wethouder 2 jaar geleden. Alle partijen, inclusief het CDA, waren tegen die besparingsvoorstellen. Alleen de VVD heeft de wethouder toen gesteund, die ook van het CDA-huis was. Martien, jij wil reageren. Ja, ik wil zeker reageren. Niet alle geld overigens voor het sociaal domein krijgen wij zomaar vanuit de Rijksoverheid. Kunnen we wel degelijk keuzes nog in maken in vrij besteedbare Hogere middelen. belasting. Het was overigens ook niet vrijwillig, hè, want we kregen het sociaal domein maar, althans die decentralisatie in onze schoot geworpen. Het was, laten we gewoon ook eerlijk zijn, daarin een bezuinigingsslag vanuit de gemeente. Maar ik wil het even hebben over keuzes binnen het sociaal domein, want er kunnen we nog wel een paar maken als het gaat over bijvoorbeeld armoedebeleid. Dus we zien dat er nog steeds ook in Venray kinderen zonder ontbijt naar school moeten. Dat er kinderen niet mee kunnen doen in de samenleving, omdat ze simpelweg het geld niet hebben om een cadeautje te kopen voor een verjaardag. Dat ze de schoolspullen niet aan kunnen schaffen. Dan zegt samenwerking van de organisaties die zich daarmee bezighouden, die moeten we blijven ondersteunen. We moeten ook kijken of we de armoede, al die mensen die in aanmerking komen voor regeling, of we dat kunnen optrekken naar 130% van het minimumbeleid. Er komt steeds meer armoede. Dan heb ik nog niet eens over de energiearmoede die nu ook weer zo'n groot budget van gezinnen wegvraagt, dat we steeds meer mensen door die grens zien zakken. Volgens mij bij het gras voor de voeten van Henk Bisschops aan het wegmaaien, of lijkt dat maar zo? Ja, maar dat lag aan jou, want je gaf mij eerder het woord. Kijkt u op mijn blaadje, maar waar het om gaat uiteindelijk... waar het om gaat uiteindelijk is dat het idee erachter om het naar de gemeente te brengen, dat was goed. Dat is op zich niks mis mee. Het enige wat daar dan fout in is, dat ze vanuit het Rijk zeiden, ja, maar dan kunnen jullie het wel goedkoper. En dat is natuurlijk niet zo. Dat is helemaal niet zo. Sterker nog, soms moet je eerst investeren voordat je daar wat uit kunt halen. En dat betekent dus dat we eigenlijk jaarlijks bijna daar geld op tekort komen. En dat is voorspelbaar. Alleen krijgen we pas in mei of in september te horen bij de circulaires of we het geld ook wel krijgen wat we verwachten dat we zouden krijgen. Of dat we misschien wat meer krijgen, wat bijvoorbeeld dit jaar het geval is geweest. Dus dat is een heel onvoorspelbaar iets. Wat wij in ieder geval als Partij van de Arbeid vinden, is dat we niemand in de kou mogen laten staan. En dat klinkt heel makkelijk, maar er zijn mensen die hebben hulp nodig. En die hulp die moeten we geven. En als we dan binnen de begroting ergens plek moeten zoeken waar we dan kunnen besparen, dan moet dat niet op het sociaal domein zijn, maar dan moet het dan maar ergens anders zijn. SP, Jan Hendricks. Ja, het gras voor de voeten weggemaaid inderdaad door Martin en door Henk. Dat klopt. Armoedebestrijding is een van onze speerpunten. Maar daar is al wat dat betreft voldoende over gezegd. Iedereen moet mee kunnen doen. Dat is heel belangrijk. En we moeten het met het geld doen wat we krijgen. En dat heb ik al heel vaak gezegd. Er zijn gemeentes in Nederland die wel met het geld toekomen. En hoe doen ze dat? Dat doen ze door de zorg op een andere manier in te kopen. De hele marktwerking zou je uit de zorg moeten halen. En daar zeg ik er maar heel eerlijk bij, het zijn wel gemeentes waar SP-wethouders aan de macht zijn voor het sociale domein. Dus wat dat betreft, het kan wel. Hij preekt voor eigen parochie en dat mag. Anne Thiele, iets over die 1,7 miljoen misschien? Ja, maar ook nog even, in die SP-gemeenten, die krijgen ook de meeste centen van het Rijk. Maar goed. Maar... Ze gaan er alleen beter mee om. Maar, ze houden geld over. Heel even terugkomen. Kijk, het liefste, al wat er aan de overkant wordt gezegd, hè, van het is goed om dit te doen en iedereen moet krijgen waar hij recht op heeft. Het liefste zou ik dat ook keihard roepen. Maar willen we de zorg betaalbaar en toegankelijk houden, ook voor de komende generaties die eraan zitten te komen, moeten we wel kijken hoe we er zo goed mogelijk mee omgaan. En wij vinden het dan in ieder geval niet fair dat je bijvoorbeeld je OZB zou moeten volgen of er meer geld naar het sociaal domein gaat. En dat je inwoners OZB laat betalen om vervolgens zorg te gaan verlenen aan inwoners die het gerust zelf kunnen betalen.
Dus Van dat zijn allemaal van die dingen waarbij je wel kritisch moet zijn op hoe je met je zorg omgaat. Nou ben ik even nieuwsgierig wat de VVD daarvan vindt. Ja, dat laatste stuk zijn we het gewoon mee eens. Ja, Dus wie dat het is zelf kan betalen, die moet het ook doen. Als je, kijk, er is een stukje wat door de gemeentes gefaciliteerd wordt. Dat wordt door de gemeentes gedaan. Als mensen echt iets niet kunnen krijgen, dan zegt de VVD vanuit het basisprincipe sociale rechtvaardigheid en gelijkwaardigheid. Daar moet je voor zijn voor die mensen. Ja, dat is heel simpel, staat gewoon in onze kernwaarden. Wat vindt u ervan dat mensen die geld zat hebben toch een beroep doen op het abonnementstarief, namelijk €19 per maand voor heel veel hulp en ondersteuning, terwijl ze het eigenlijk best zelf kunnen betalen? Ja, kijk, dat is een landelijk thema, hè? Ja. Maar dan mag je natuurlijk aan mij vragen wat je daarvan vindt. Je richt het op verschillende manieren in. Ik denk dat er altijd voor- en nadelen aan systemen zitten. Hier zit een nadeel aan, dat vergroot je nu terecht. Maar dat is iets waar wij nu in de Maar gemeente moeten we niks daar aan niet kunnen... gewoon meer kijken naar het inkomen? In hoeverre mensen daarvoor een aanmerking komen voor die goedkope ondersteuning? Ga je me nu landelijke politieke antwoorden laten Nee, geven? wat zou jij vinden voor hier in Venray? Nee, in Venray doen we het met de tools die we gekregen hebben vanuit de landelijke overheid. Dus wij volgen de regeltjes van landelijk. Als je landelijk dat wil veranderen, dan moet je landelijk stemmen. Anne, laatste opmerking van Anne. Dan gaan we weer naar want, de overkant. Het abonnementstarief is inderdaad een systeem waar dat mag je wel willen inkomensafhankelijk maken, maar dat gaat niet. Dat mag niet, volgens de wet gewoon die dat zegt. En hier vind ik nou juist zo'n punt waarbij ik in ieder geval de afgelopen jaren wel heb gemerkt dat het toch fijn is om lid te zijn van een landelijke partij. Want hierbij hebben we ook meermaals, ook landelijk aangekaart, dit moet echt anders, dit Er abonnement. zijn heel weinig mensen blij mee, dat klopt. 1 zin per persoon nog. Martin. Ja, ik wilde dan vragen aan Anne, wat heeft dat dan opgeleverd, uw landelijke lobby? Want we zitten nog steeds met het abonnementstarief. Nog niks, komt in het volgende kabinet. Henk. 1 zin. Ja, 1 zin met heel veel comma's dan, of dat mag ook niet? Nee. 1 komma. Nee. Ik ben het ermee eens wat er net gezegd is. We moeten ervan af dat mensen die het prima zelf kunnen betalen, dat ze toch van dat abonnementstarief gebruik kunnen maken. En wij kunnen dat in ieder geval hier vinden. En dat betekent ook dat wij ervoor kunnen zorgen, niet alleen de landelijke partijen, maar alle partijen, dat we daar actie op uitvoeren om ook in Den Haag daarvoor te lobbyen. Oké, en dan hadden we nog 1 zin, ja? Ik denk dat we veel kunnen leren van gemeentes die wel uitkomen met de budgetten van het sociaal domein. En als ik dat zie, die zetten in op preventie. Punt. Mag Jan, ik tot dan slot. De VVD vragen waarom dat ze niet meegaan in het voorstel om naar 130% van het minimuminkomen te gaan. Dat is heel Halve zin. Ja. Kijk, je moet hier niet iets gaan doen. Er moet een prikkel blijven om... Je laat de mensen dus in de kou staan. Helemaal niet. Als het nodig is... Je moet de mensen de prikkel geven om, ja? Er zijn gewoon landelijke richtlijnen voor gemaakt. Hè, ik kom even niet goed uit mijn zin. Mag ik die invullen, 1 zin? Omdat het verschil tussen werken en niet werken mensen moeten merken. Maar dat merken ze nou al heel erg, want ze verrekken af en toe van de armoede. En dat is ook niet de bedoeling. Dat was het thema En sociaal dan stuur je domein. je kinderen zonder Dank boterham naar jullie school. wel. En wij gaan door naar het volgende liedje van D'accord. Nadat we eerst nog een klein thema hebben behandeld. En ik noem het klein, maar het is ook iets wat luidruchtig. Ik wacht even op de dia, dan snapt u wat ik bedoel. Het gaat over vliegveld De Peel. Er is al enkele jaren inmiddels sprake van dat daar F-35's gestationeerd gaan worden. Vroeger bekend als de JSF, de Joint Strike Fighter. En de stelling is als volgt. Kijk even of Kevin ook zover is. Ja tegen F-35's op de Peel. Want in tijden van oorlogsdreiging moet onze veiligheid het zwaarst wegen. Dat is de stelling. Iedereen krijgt weer 30 seconden. En we gaan nu... En we gaan weer even... Ja, we zitten al op 27, 26, dat is niet helemaal eerlijk. Maar hier, iedereen weet dat we hier als gemeenteraad niet over gaan. Maar ik vind wel dat we kunnen gaan voor het eerlijke verhaal. Ik vond het echt tenenkrommend bij een voorlichtingsavond van Defensie toen ik hoorde dat de veldleeuwerik beter gedijt bij de start- en landingsbanen van F-35. Dat is natuurlijk niet hoe je een voorlichtingsavond in elkaar moet zetten. Wij kunnen er wel samen voor zorgen dat we als inwoners in onze kracht staan, dat we het proces eerlijk doorlopen en dat iedereen de mogelijkheden krijgt die hij verdient in Venray. Als hij loopt, ben jij aan de beurt, André.
vertegenwoordiger. Ja. Nou, GroenLinks is natuurlijk nooit een voorstander geweest van die F-35, want het is gewoon een ontzettend dure herrieschopper. 3 militaire vliegbases bij elkaar hier in de regio, dat is natuurlijk al onzinnig. Dus nee, wij zeggen nee tegen die F-35 op de pil. Onze veiligheid, die kunnen wij ook helemaal niet garanderen zonder samenwerking in Europees of NAVO-verband. En samen kun je wel een vuist maken, maar als we dat alleen als Nederland doen, is dat alleen maar een wijzend vingertje. Als je loopt, ben jij, Anne? Ja, dit thema laat mij in ieder geval een beetje in een spagaat zitten als mens en als volksvertegenwoordiger. Want als volksvertegenwoordiger wil ik deze herrie niet in Venray, wil ik die overlast niet in Venray, ook niet voor de inwoners. Maar tegelijkertijd zien we ook de beelden in Oekraïne en zien we ook dat defensie en veiligheid van heel groot belang is, zeker nu. Wij vinden wel, we gaan er niet over, uiteindelijk beslist het Rijk. En als het Rijk beslist dat het hier door moet gaan, vinden wij dat er keiharde afspraken gemaakt moeten worden over wat, wanneer en hoe vaak. Dankjewel. D66, Theo Zegers. Ik laat het vlot hebben, het scherm nu. Het is vrij eenvoudig natuurlijk om nou in de motie van de situatie Oekraïne te zeggen, we moeten die F-35 wel toelaten. We hopen natuurlijk met z'n allen dat het daar op korte termijn voorbij is en de ellende echt achter de rug en dat die mensen goed gaat. Maar de F-35 op de peel, daar hebben wij nog 30, 40, 50 jaar last van. Onze kinderen ook nog. Daarom zijn wij van mening dat die overlast die dat op gaat leveren niet hier moet zijn. En er moet aan gewerkt worden om tegen te houden. Wij als gemeente hebben er inderdaad niet veel over te zeggen. Maar we kunnen onze burgers wel goed voorlichten wat het gaat betekenen, zodat zij daar een mening over hebben en daar een oordeel kunnen vormen en daar eventueel tegen in het geweer gaan. Jan Hendricks, SP, daar ga je. Uiteraard was ook de SP tegen überhaupt de aankoop van de F-35's. En wij zijn uiteraard ook fel tegen de stationering hier op de peel. En je kunt van mij aannemen, het verzet wat daar tegen gaat komen, daar zullen wij ons volledig bij aansluiten. Dat is buiten de gemeenteraad, dat klopt, maar wij zijn een politieke partij en wij zullen ons daar hard voor maken. En wat mij betreft gaan die F-35's naar de Oekraïne. Gratis. Harold, Venray Lokaal. Ja, helaas is het in onze wereld altijd wel ergens oorlog. Dus het argument van dat het nou oorlog is in de Oekraïne, mogen die vliegtuigen hier in één keer wel komen, dat gaat voor ons niet op. Wij zijn geen ja-knikkers, dus als het doorgaat, het Rijk beslist dat het hier komt, we zullen in eerste instantie alles doen om ons daar tegen te verzetten. En als we ons niet tegen kunnen zetten, gaan we er alles aan doen om zoveel mogelijk de overlast te beperken voor de mensen en voor de omwonenden. Henk, PvdA. Ja. Kan wel vast beginnen. Ja. Nou, we zijn uiteraard ook tegen deze stelling, dat hebben we al vaker uitgedragen. Dus echt verleidelijk om juist in deze situatie dan maar te zeggen, oké, dan doe dan nu maar wel. Maar zo werkt het natuurlijk niet. Je moet ook op de lange termijn kijken en dat heeft Theo eigenlijk ook al gezegd. De veiligheid is belangrijk, maar we moeten naar de gevolgen kijken. Reactivering zal zorgen voor geluidsoverlast, uitstoot van schadelijke stoffen die ten koste gaan van de gezondheid van de burgers. En het zal ook nog veel gevolgen hebben voor de flora en fauna. En tot slot Martin Leenders, Samenwerking Venray. Ja, op dit thema ook vanuit Samenwerking Venray geen ander geluid. Ook wij vinden niet dat de peel gereactiveerd moet worden. Geen F-35 op de peel. Maar het is wel nou een prachtig voorbeeld, denk ik, voor een nieuwe bestuurscultuur. Hier zie je dat partijen eensgezinds met elkaar optrekken. Als we samen een vuist proberen te maken richting de beslisnemers. En dat moeten we ook blijven doen. We moeten ons op dit thema niet uit elkaar laten spelen. Ook hier geldt wat ons betreft, samen kan het anders. In 20 seconden, dat is het record tot nu toe. Zo meteen, of wil jij het aankondigen, Bert? Ga je gang staan. Ja, vooruit. Bert gaat zo meteen het thema cultuur behandelen met de 8 lijsttrekkers. Althans, degenen die daaraan mee willen doen. Dat zijn in ieder geval de PvdA en GroenLinks. Maar daarvoor luisteren we eerst nog een keer het derde nummer van D'accord.
De batterij is leeg, denk ik. Ja, cultuur, dat treft ons zeker. We zijn dan, wij begeven ons meer in het alternatieve circuit. Buiten het zangkoor en de carnaval en het mannenkoor. Maar vooral de bie, daar horen we de laatste tijd helemaal niks meer van. En dat zou ik een beetje onze cri de cœur van dat we daar eens wat meer weer in gaan investeren. Kijk, oké, daar. De cultuur wordt ook wel eens verwacht met de horeca. Nou, ik zat wel eens in een café. En daar kwam het volgende liedje tot stand. En daar had je een mooie combinatie. S'avonds erop uit, getrokken door het geluid. Luisteren naar de jazz in Harry zijn tent. En ik weet, het duurt niet lang, hoor ik weer die zang. Weet je eigenlijk wel hoe fantastisch dat je bent? In een sentimentele waas wil ik me gedragen als een dwaas, met immers die zich ook in de wolken wenst. Schuif mijn krukken stukje terug en groet dan schuchter vlug. Weet je eigenlijk wel hoe fantastisch dat je bent? Ik heb nooit begrepen hoe dat ik het aan moet leggen. En voor sommigen zijn muziek niet zoveel. Maar zo anders is het voor mij. En hopelijk begrijpt gij dat het mij duidelijk maakt hoe ik me voel. Soms gebeurt het snel, of op het lijst net nog wel. Ik zie het allemaal gebeuren in Harry zijn tent. En kan het net begonnen zijn, het blieb hetzelfde refrein. Weet ik eigenlijk wel hoe fantastisch dat je bent? Nooit begrepen hoe dat ik het aan moet leggen. En voor sommigen zijn muziek niet zoveel. Maar zo anders is dat voor mij. En hopelijk begrijpt gij dat het mij duidelijk maakt hoe ik me voel.
snel. Of op het lijst, net nog wel. Ik zie het allemaal gebeuren in Harry's tent. En kan het net begonnen zijn? Het blieb hetzelfde refrein. Weet ik eigenlijk wel hoe fantastisch dat je bent. Weet ik eigenlijk wel hoe fantastisch dat je bent. Weet ik eigenlijk wel hoe fantastisch dat je bent. Dankjewel, d'accord. Nou, dit liedje zal wel voor jou bedoeld zijn. Potverdikkie. Hè? Nou, voor jou dan weer. Dank. Dan gaan we snel verder, want voordat ik ga blozen. Het Venraayse culturele leven is ingekakt door bezuinigingen en door corona. Tijd voor een inhaalslag. Dat is de stelling van ons derde grote thema. En debatstarters, zoals dat geloof ik heet, in de termen zijn Partij van de Arbeid, Henk Bisschops en André van Maarschalkerwaard namens GroenLinks. Ik begin dan maar bij de Partij van de Arbeid. Henk. Een goede keuze, Bert. Goede keuze. Als je zo begint, ga je nog naar de andere kant. Ik denk wel dat je gelijk hebt. En het belangrijkste daarvan is dat de laatste 2 jaar door corona, en we weten het eigenlijk allemaal, ingekakt, ingestort links en rechts is het culturele leven. Ik kan me herinneren dat ik een week of 3 geleden voor de eerste keer weer naar de Schouwburg mocht. Dat was al 5 keer uitgesteld, geloof ik. En dat mocht een uurtje en dan met een halfvolle zaal. En daar waren we al heel erg blij mee. Dat betekent, mensen hunkeren en jongeren hunkeren. Jongeren zijn ook mensen, maar mensen en jongeren hunkeren ernaar om weer wat aan cultuur te kunnen doen. Dat is, je ziet bij muziekgezelschappen, je ziet bij koren dat het aantal leden dramatisch teruggelopen is. We horen overal dat het aantal mensen wat nog actief is, dat dat steeds minder wordt. Daar moeten we heel hard aan gaan werken om dat weer op peil te brengen. Venray heeft volgens mij een prima cultureel leven, maar het moet weer op gang gebracht worden. Dat vliegwiel moet weer gaan lopen en dat kunnen we als gemeente doen. Maar ook dingen zoals we hier nu vandaag bij elkaar zitten, Scheid aan de Grens, ook prima. Overal is het zo dat je ervoor moet zorgen dat dat weer gaat draaien. Dat mensen het weer actief gaan beoefenen. Maar ook iedereen. Ook mensen die misschien een smalle beurs hebben, die moeten in staat zijn om aan kunst en cultuur mee te kunnen doen. Nou, daar wil ik ook wel voor pleiten, want vaak is het een beetje tegen het elitaire aan nog. En het is ook wel goed als we kunst en cultuur voor iedereen toegankelijk maken. Oké, dankjewel Henk. Voor nu, ik ga naar André. Hoe denkt GroenLinks hierover? Ja, wat Henk net zegt, daar sluit ik me ook wel bij aan. Ik hoorde net ook al even de BI genoemd worden. En misschien is het een hele goede start om eens eerst even te zorgen dat we die drugsdealers daar wegjagen. Dan wordt het misschien ook weer een aantrekkelijke plek voor de jeugd. Ja, de deuk die de cultuur op heeft gelopen in Venray, daar is natuurlijk ook wat overheidssteun voor bedacht. Laten we samen dadelijk eens eerst even op zoek gaan ook, naar waar die 6 ton die de overheid ons beschikbaar heeft gesteld voor de cultuursector in Venray, specifiek voor de schade die door corona opgelopen is. Daar moeten we met z'n allen eens eventjes goed naar kijken waar dat die gebleven is en of dat we die ook wel in gaan zetten waar het voor bedoeld is. Cultuur, ja, er komt bij mij al meteen eventjes cultura bovendrijven. En
ik heb de laatste tijd zitten zoeken van wat is cultuur nou eigenlijk. En eerlijk gezegd ben ik er nog niet helemaal achter of dat het nou een culturele zoekmachine is, een uitzendbureau of een doorgeefluik. Het is mij niet duidelijk en anders zal dadelijk wel de joker trekken waarschijnlijk om dat nog eventjes uit te leggen waarom dat nodig was. Maar ik vraag me echt af, wat was er in hemelsnaam mis met het kunstencentrum? Ik had mijn dochter daar op muziekles zitten en als ik daar rondliep, ja, daar zie je, daar heb je dan. Maar als je door dat gebouw liep, dat ademde gewoon cultuur uit. En het was fantastisch om daar met je kinderen naar een open dag te gaan en ze kennis te laten maken met allerlei instrumenten. Het was gewoon een hartstikke mooie plek. Dus wie het mij kan vertellen wat er mis was met het kunstcentrum, graag. Ik sta open voor een reactie. We gaan even kijken of er iemand is die zich daartoe geroepen voelt. Dus anders parkeren we hem even. Ik heb 2 jokers hier gezien. 3 zelfs, geloof ik, hè? Of niet? Toch? Theo, hè? Theo had de joker en Anna had de joker en Wim had de joker. Volgens mij was Theo de eerste, dus laten we daar beginnen. Mooi, dank je. Ja, cultuur. Wij denken dat cultuur in elk geval moet beginnen bij de mensen. Natuurlijk als gemeente heb je te faciliteren dat het kan, maar het moet wel van de mens uitkomen. Dus wij vinden dat belangrijk dat het daar start en daar moet het weer op gang komen als de faciliteiten daarvoor beschikbaar zijn. Andere kant, werd ook al genoemd, lijkt soms wel elitair. Dat is ook zo. En andere kant, mensen die minder mogelijkheden hebben, komen niet aan de bak om ervan te genieten als het ergens binnen is in de schouwburg of zo. Dus wij kunnen ons voorstellen dat misschien het wel mogelijk is om een kleine toeslag bij wijze van spreken op dat schouwburgkaartje te zetten. Ik schat in dat ze zo'n 1000 mensen per jaar hier per week hier binnenkrijgen. 50, misschien 100.000 mensen. Een paar euro erop. Dan heb je heel veel geld om dus anderen die minder bedeeld zijn wat extra geld te geven, waar we discussie wel eens gevoerd hebben over die 100 euro of 150 euro bijdrage om mee te kunnen doen aan kinderen en mensen met weinig geld. Dan kun je dat daaraan besteden, is dat heel goed besteed, kunnen die mensen ook meedoen en is de beleving zoveel groter en kan iedereen partij zijn in de cultuur. Maar basis is dat het moet vanuit de mens uitkomen. Dan kunnen die mensen overal naartoe, behalve naar de Schouwburg, want die wordt dan zoveel duurder. Nou, dat zou wel lukken met dat soort kleine verschillen is toch wel op te vangen, denk ik. Nou ja, goed. Ik ben niet zo Als je een beetje rekent, 100.000 euro deel de 150, kunnen 600 mensen kun je dan de ruimte geven om goed deel te nemen. Oké. Opslag voor de Schouwburg. Iemand die erop wil reageren? Wim. Ik zal het kunstcentrum in ieder geval een ander laten, want die zag ik al. Maar ik wil wel reageren op een aantal andere dingen die ik gehoord heb. Namelijk, ik denk dat. Je mag daar ook best zelf iets over zeggen, hoor. Nou, ik wil in eerste instantie reageren op de inleiding van Henk. Want ik denk dat Venray een geweldig cultureel leven heeft. Veel verenigingen en heel veel artiesten. En inderdaad, er was al een trend aan de gang voordat corona er was. Ik denk trouwens dat de culturele verenigingen hebben laten zien in Venray dat ze ook tijdens corona naar oplossingen hebben gezocht. Heel veel veerkrachtig waren. Juist heeft corona veel gebracht, ook om op een nieuwere manier daarmee om te gaan. En we moeten vooral ook helpen inderdaad om aan die verenigingen te laten vernieuwen. Er zit heel veel initiatieven in Venray. Ik denk dat daar nou net ook een stukje bestuurlijke vernieuwing nodig is, dat wij als overheid participeren in al die initiatieven die er zijn binnen de bevolking. Het handje helpen, de partijen met elkaar in aanraking brengen. Mensen die hier in de zaal zitten, die weten dat ik een hart voor cultuur heb. Ik ben zelf cultuurbeoefenaar. Ik zie daar kansen. Samenwerking tussen veel partijen. Mooi initiatief bijvoorbeeld het optreden van alle jeugdige muzikanten hier in de coronatijd eigenlijk, in de Schouwburg, van alle fanfares en harmonieën in Venray. Nou, dat was gewoon een verfrissing om te zien en een heerlijk momentje in de coronatijd. Harold heeft ook nog zijn joker ingezet, hoor ik net. Ja, klopt. Ja. Vertel, Harold. Het gaat mij ook even om de bewustwording cultuur en cultuurhistorisch erfgoed. Dat zijn eigenlijk de wortels van een samenleving. Dus die moet je goed voeden en die moet je goed koesteren. En ik zou zeggen, laten we daarmee beginnen en ervoor zorgen dat iedereen daar dus mee in aanraking kan komen. En dat je dat dus in de scholen gaat introduceren. Dus muziek in de klas, dans in de klas, dat soort zaken. Dat we dat stimuleren, dat iedereen er kennis mee kan maken. Niks verplicht, maar dat ze kunnen proeven aan de muziek. Ja, ook voor de ontwikkeling van de hersenen, die wetenschappelijke onderzoeken die er allemaal over lezen, is super interessant. Ik zag dat bij veel van jullie partijprogramma's terugkomen, dat educatiegedeelte voor jeugd. We komen zo terug.
Annie had ook een joker ingezet. Ga jij dat klopt. over het Dat klopt. kunstencentrum vertellen? Of? Kan. Oké. En ga je ook uitleggen Kan het wel wat aanraken, Cultura hoor. Ja, doet? hoor. Nou, allereerst, cultuur is wat ons betreft echt een hele belangrijke pijler. En daar hoort ook bij volkscultuur, wat eigenlijk Harold ook terecht aangaf. Gewoon de cultuur die we samen maken, die we samen hebben in het dorp, hier in Venray. Vastelovend, het was niet de vastelovend hoe we hem gekend hebben, maar toch kleurde Venray en de dorpen helemaal feestelijk. Dus dat was in ieder geval weer eens mooi om te zien en mee te maken. Wij geloven er ook in dat je bij cultuur moet kijken ook een beetje waar de behoefte naar is. Dus je moet niet alleen maar gaan kijken naar... je zei iedereen kan meedoen, dat is heel belangrijk. Maar je moet ook kijken, waar hebben de mensen behoefte aan? Willen ze allemaal wel naar de Schouwburg of willen ze niet iets anders doen? Of noem maar op. Dus daar moet je ook naar kijken. Dan heel even op het kunstencentrum. Toch Wil de jeugd wel naar de Bie, vraag ik mij dan af. Nou, ja, dat kun je afvragen. Waarom? Je kan wel zeggen, de drugsdealers moeten weg. Ik geloof in een andere redenatie. Als je zorgt dat er in de Bie leuke dingen zijn, komt daar jeugd op af. En dan gaan die drugsdealers vanzelf een ander plekje Ja, zoeken. of komt de jeugd zelfs op die drugs af misschien volgens Ja, jullie? dat kan ook. Precies. Maar heel Vraag even- of aanbod is, Ja. is natuurlijk het dilemma hier weer. Ja, wat bij cultuur ontzettend ook belangrijk is dat je ook blijft prikkelen en blijft inspireren. En het kunstencentrum Jeruzalem is dan wellicht weggegaan. Hetzelfde cultuurbudget besteden we nog steeds aan cultuur in de gemeente Venray. En daarvoor in de plaats hebben we ook gekregen dat het niet meer op is gegaan aan hele dure salarissen, noem maar op. Maar dat het ook terecht is gekomen, ook bij een cultuur in Venray die nieuwe initiatieven toejuicht, mee op gang helpt, de samenwerking en de verbinding zoekt tussen bijvoorbeeld verschillende verenigingen. Ook waar de schrijver het net over had, als het gaat om jeugdorkest. Wim, ja. Als het gaat om jeugdorkest. Maar vergeet ook niet, we zitten hier bij Scheid aan de Grens. Dat is ook een initiatief dat ook subsidie heeft gekregen. Ook omdat er gewoon budget voor beschikbaar was, innovatiegelden, waardoor jullie ook zijn kunnen gaan groeien. En waardoor jullie vandaag de dag er nog steeds staan. Nou, weten jullie hoeveel wij moeten betalen hier vandaag? Weet hoeveel het kost om dit hier neer te zetten? In de Schouwburg, die van ons allemaal is? 1500 denk ik. 1500 denk ik. Gelukkig is het minder. Het was een kleine €900 geloof ik, hè, de rekening voor de Schouwburg. En we worden daar geweldig door voor gefaciliteerd. Maar ik wil het toch even gezegd hebben. Nou, daar hoort nog wel een opmerking bij, Bert. In dit geval wordt die rekening betaald door de gemeente Venray, omdat het gaat over verkiezingen. Dat wou ik toch nog bij vertellen, dat klopt. Ja. Maar normaal gesproken doe je dit, doen al die mensen, in dit geval Scheid aan de Grens, maar dat zijn er zoveel, die doen dat allemaal voor iets met een viool en een kat, geloof ik. Hè? Ja, maar die gaan afronden, vrijwilligers, jongens. dat zijn een van de belangrijkste pijlers ook van ons cultuurbeleid. Maar we moeten niet vergeten, we moeten ook budgetten overhouden, ook voor nieuwe initiatieven, ook om dat een plek te geven en ook ervoor te zorgen dat dat vrijkomt. Ik kan het even... Theo, ja. Nou ja, ik vind het toch een heel betoog, Anne. Maar er wordt heel veel geld uitgegeven om dit gebouw overeind te houden en inderdaad te doen en alles hier te laten ontwikkelen. Daardoor zijn de toegangsprijzen dan redelijk tot betaalbaar. Ik denk dat het ook mogelijk is om verschuiving plaats te laten vinden en initiatieven van de burgers, zoals Scheid aan de Grens, maar ook andere zaken. Hier wat minder en daar wat meer ondersteuning. Dan draait het allemaal ook op die plekken heel goed. En die mensen zijn vindingrijk en intensief bezig om dat te ontwikkelen. En terwijl toch, ik noem het toch met elitair, dat bedoel ik niet zo letterlijk, maar de Schouwburg relatief laag geprijsd is als je entree betaalt hier, terwijl andere zaken niet aan bod komen. En dat vind ik heel jammer, want het moet veel breder en voor veel meer mensen benaderbaar en bereikbaar zijn. En daar moet je steun meer terechtkomen. Maar zegt u dan, één zin zegt en u daarna dan Henk concreet, Bisschops en dan ronden we meneer af. Segers, Anne. zegt u dan concreet, Theo. Theo, dat er dus geld van de Schouwburg af moet gaan? Subsidie minder moet worden? Ik denk dat mensen die de Schouwburg bezoeken meer kunnen betalen, waardoor de lasten van de Schouwburg op de gemeente lager zijn en andere partijen daarvan kunnen profiteren. Ja, dat denk ik. Henk Bisschops, tot slot. Of dan nog iedereen naar de Schouwburg kan, dat moeten we dan maar even kijken. Want ik pleit er juist voor dat het heel laagdrempelig moet zijn. En waar wij, vind ik zelf, voor op moeten letten, is dat je het te groot maakt. Ik hoorde net iemand zeggen, ik doe ook aan cultuur. Ja.
ik speel een heel klein beetje gitaar. Ik vind ook dat ik aan cultuur doe. Het is niet best, maar goed, ik heb van een hele goede docent les gehad ooit. Ja. Maar weet je, Wat is je cultuur, punt, wat is je punt, Henk? ik zal hem heel kort maken. Ja. Cultuur kan heel klein zijn en dan is het toch cultuur en kunst. En het Oké. hoeft niet allemaal zo heel groot uitgemeten te zijn. Nee, daar komen we helaas in die 10 minuten niet uit wat cultuur is. Want je hebt helemaal gelijk, kijk, het is ontzettend breed. We zijn er hier niet uitgekomen, geloof ik. Maar wat mij opviel was dat jullie het heel erg eens zijn over innovatie, behoud, ontwikkeling, educatie. Ga zo maar door. Echt, allemaal vinden jullie allemaal heel erg belangrijk. En toen heb ik even in de begroting gekeken voor 2021 en 2022. En toen zag ik volgens mij dat er voor cultuur minder in 2022 minder geld op stond dan voor 2021. Dus kon ik even niet rijmen. Ja, Sorry dat moeten ik ze- nu dat het moeten ze programma maar even ophoud, uitleggen. jongens. Maar, hè? Dat is iets voor de nieuwe gemeenteraad, Bert. Daar lag het allemaal aan. Daar lag het allemaal aan. Anne was geen wethouder meer. Goed. Dank jullie wel. Ander onderwerp. Wij gaan naar het volgende kleine thema. Zeg ik ook weer tegen Kevin, die kan het op het scherm projecteren. Het gaat over het volgende. Dat heeft te maken met de leegstand in het centrum. En we hebben daar een vrij concrete stelling aan gehangen. Winkelvastgoedeigenaren moeten hun bovenverdieping verhuren aan particulieren. Wat wij namelijk zien is dat er heel wat van die ruimtes leeg staan. Dat is eigenlijk doodzonde. Wij zeggen er is woningnood, zet daar particulieren in verplicht. En dat is dus een verplichting voor de winkelvastgoedeigenaren. Dat is de kleine stelling. Hoe gaan we rond, Bert? Dit is de derde. Zullen we hier beginnen en dan vervolgens die kant? We gaan het nu eens anders doen. We gaan beginnen bij Martin en dan naar Wim zo. en dan van André naar enzovoort. We steken iedere Oké. keer op. Martin Leenders, samenwerking Venray. Wat vind jij van deze stelling? We kijken heel even naar het scherm of de tijd loopt. Ja. Ik ben het eens dat er woningnood is in Venray, maar ik vraag me af of deze stelling dan het verplicht beschikbaar stellen van de bovenverdieping, of dat een oplossing biedt. De verplichting stuit mij een beetje tegen de borst. Maar ook, van ja, zijn al die ruimtes wel geschikt? Het lijkt een hele makkelijke oplossing, maar vaak zijn die ruimtes gewoon één groot vertrek. En dan kun je ook niet zomaar wonen. Dus dit is niet de oplossing. Je zult voor de woningnood hier naar moeten kijken als het geschikt te maken is, maar zeker ook moeten kijken naar allerlei andere oplossingen. Dankjewel. Wim de Schrijver, VVD. Ja. Ja, dan hoef ik eigenlijk niet meer zoveel te zeggen, want daar zijn we het natuurlijk gewoon eens, Martin. Maar dan zal ik aanvullen dat we het centrum op een andere manier heel leuk moeten maken en dynamisch. Ik zie dat we in ons centrum daar al goed mee bezig zijn de laatste tijd. We zien het aantal horecabedrijven uitbreiden en op zo'n goede manier dat we publiek aantrekken uit naburige gemeentes. Zo krijg je een centrum mooi, gezellig, compact en trek je ook nieuwe winkels en nieuwe activiteiten aan. En dat zeg jij dan ook namens mij, dankjewel. Henk Bisschops. Nee, André. Ja, Oh, nee, ja, ik was aan de dat was beurt, een, dat heeft hij net pingpong. gezegd. André, ja. Moeten is een groot woord, maar het enige wat volgens GroenLinks moet, is dat we in ieder geval in gesprek moeten met de ondernemers. Zeker als de panden leeg staan. We hebben een overschot aan winkelruimte en een woningtekort. Hoe simpel kan het zijn om dat te combineren? En ik denk dat we er nog eens over na moeten denken hoe dat we dat gaan doen, maar dat wil ik Martin in ieder geval meegeven. Het kan echt. Er zijn gemeentes die daar al prima voorbeelden van hebben laten zien. Nu ben jij, Henk. Als het scherm weer oplicht, hè? Nou, ik denk dat je bijna 8 keer hetzelfde verhaal gaat krijgen, maar waar het om gaat, het woordje wat in de stelling niet klopt, is het woordje moeten. Hè. Dat kan niet en dat weten we ook. Wat er zou moeten staan, we moeten de pandeigenaren verleiden om het te gaan gebruiken. Het moet bijvoorbeeld belastingtechnisch niet aantrekkelijk zijn om een bovenverdieping leeg te laten staan. Als je die leeg laat staan, dan verdien je er blijkbaar aan, heb ik begrepen. Nou, dus verleid nou die pandeigenaren om het te verhuren en zorg dat ze dat... Nou, dat staat ook nou. Zorg ervoor. Dank je. De volgende is nu Harold, hè? Volgens mij een indeling. Ja. Ja. Herold. Harold. Daar ga je. Ik wil even voorborduren op dat wat jij net zegt, Henk, met die belasting.
Wij hebben in het verleden, toen waren we nog geen Venray lokaal, een voorstel gedaan voor leegstandsbelasting. En helaas is dat toen door de wetgeving was dat niet mogelijk. Maar misschien is het iets wat we weer opnieuw eens op de kaart moeten gaan zetten en samen eens bekijken of dat mogelijk is. Dat zou een optie kunnen zijn om mensen te motiveren, pandeigenaren te verleiden. En dan gaan we ze faciliteren. Ja. Anne is de volgende dan, hè? Ja. Nou, los even van een discussie over ons mooie centrum, want daar hebben we langer nodig dan 30 seconden. Zijn wij het niet eens met deze stelling. Je weet niet wat daarboven gebeurt. Misschien gebruiken sommige winkelvastgoedeigenaren het als magazijn, als kantine voor hun personeel. Je weet het niet en als overheid kom je niet zomaar aan het bezit van onze inwoners. En nog 10 seconden over. Grote stilte. Ja, precies, wordt even stil van. Voor de storm. Dan komt Jan. Een stukje bewust. Oh nee, dan komt Theo. Ja, precies. Nu komt Theo. Stilte voor Theo. Ja, we hebben als D66, denk ik een jaar of 2 geleden, inderdaad in de motie voorgedragen om de bovenwoningen weer in gebruik te nemen, om meer reuring in het centrum te krijgen en gewoon simpel wat de woningnood is. Daar staan we nog steeds voor. Wij denken dat dat goed kan. En daar zullen misschien wel de een of andere bouwkundige maatregelen getroffen moeten worden, zeker. Maar wij beschouwen dat als een lage fruit in het woonprobleem. Dit kan vrij gemakkelijk opgelost worden met relatief weinig werk. En we zijn er heel sterk voor om daar zeker actie te ondernemen om dat te bewerkstelligen. Verplichten, moeilijk. Maar wel proberen. Tot slot Jan Hendrik zo direct. Ja, het meeste is er al over gezegd. In principe ja tegen de stelling. Panden zijn om in te wonen en niet om daarmee te speculeren. En een belasting zou daar, een heffing zou daar kunnen werken. En we kunnen het ze gewoon gaan verplichten. Dat moet je gewoon wel doen, moet je gewoon wel willen. Panden zijn om in te wonen. En als voorbeeld, in mijn achtertuin heeft een pand 8 jaar leeg gestaan en wordt gelukkig nu voor jongerenhuisvesting omgebouwd. En zo moet het. Dankjewel. Allemaal. Ik constateer dat bij dit klein themaatje de meningen toch iets verder uit elkaar liepen dan vooraf iedereen inschatte. Maar goed, dat gaan we dan na de verkiezingen wel zien. Tot slot, even kijken, waar zijn we gebleven? Behalve dat we uitlopen natuurlijk, zijn wij nu toe aan ons... Nee hoor, toch? Ben ik nu al aan de beurt? Nee hoor, we komen bij het hebben we lekker veranderd van D'accord. Juist. En ik zeg er ook bij dat daarna het 4e grote thema aan de beurt is. En dat is de veestapel. De Venrayse veestapel om precies te zijn. En daarna komt nog de column van Bert Albers. Henk Bisschop steekt nu al zijn joker omhoog. Waarvan akte. En Theo Zegers ook, dus dat wordt wat. Maar we gaan eerst luisteren naar D'accord. Ja, mooier kan het niet, hè? Dit is ook stemmen. Dus jullie dan straks ook, hè? Nou, het volgende nummer, dat heeft eigenlijk gewoon te maken ook omdat we weten hoe betrekkelijk politiek ook is. We weten het allemaal in de polarisatie. Daartegenin. Het is ook maar wat er in de context gebeurt. Het is wat de omgeving doet. En op dat moment moet je weer anticiperen. En daarom is dit volgende nummer, is daar ook op gestoeld. Ja, niet op de politiek, maar het was je kan wel 2 meningen hebben, maar uiteindelijk zit je allemaal in een soort van rotonde te bewegen.
Het is pech, zegt de berekening. Het is niets dan pijn, zegt de angst. Het is uitzichtloos, zegt het inzicht. Feitelijkheid, dat duurt het langst. De wind speelt met de bladeren. Een druppel kust de tak. Zonnestralen blijven plakken. De vogel bidt met gemak. Het is belachelijk, zegt het trotse. Lichtzinnig, de voorzienigheid. Het is onmogelijk, zegt de ervaring. Een rotonde die ons leidt. De wind speelt met de bladeren. Een druppel kust de tak. Zonnestralen blijven plakken. De vogel bidt met gemak. De wind speelt met de bladeren. Een druppel kust de tak. Zonnestralen blijven plakken. De vogel bidt met gemak.
Merci beaucoup. Dankjewel. D'accord. Marcel, bedankt voor het geluid alvast. Hè. Dames en heren, wij gaan naar het vierde grote thema. De stelling staat hier in het kort. De Venraayse veestapel moet fors krimpen. Maar de volledige stelling die de dames en heren lijsttrekkers hebben gekregen vooraf luidt: de agrarische sector is uit de bocht gevlogen. De Venraayse veestapel moet fors krimpen. Als vrijwilligheid er niet is, ontkomen wij niet aan onteigening. Daarover gaan we met elkaar in gesprek. De VVD en Samenwerking Venray, Martin Leenders en Wim de Schrijver. Wim, mag ik bij jou beginnen? Zeker. Wat vind jij van deze stelling? Kijk, Venray is een boerengemeente, hè? Dus dat is het uitgangspunt. En wij weten allemaal dat er wat aan de hand is met overlast, met bouwen, met geur, met fijnstof. En daar moeten we wat mee. Dus boerenbedrijven die dicht bij woonkernen zitten, die verouderd zijn, die moeten gesaneerd worden. Die moeten wijken, die moeten vernieuwen, die moeten op andere plaatsen vernieuwen dan bij die woonkernen. En daar moeten we ze vooral koesteren. Want er is namelijk ook nog iets aan de hand. Er is een enorme voedselbehoefte. En die is hier in de regio, die is ook groter. En wat zien we? Dat we in Venray eigenlijk zitten aan de top mondiaal van hoe duurzaam we dat kunnen doen. En dat is ontwikkeld in de laatste jaren met name door boeren die uit deze regio komen, die uit Nederland komen, met name nog in deze regio. En die kennis, die zie je dat geëxporteerd wordt in de hele wereld. Dus als wij goed willen zijn voor ons milieu, dan moeten we vooral niet de productie gaan verplaatsen naar andere plekken waar het veel minder duurzaam gebeurt. Waar het met veel meer milieubelasting dezelfde hoeveelheid geproduceerd zal worden. Want die vraag blijft, die monden moeten gevoed worden. Nog sterker, die vraag neemt toe. Maar gebeurt het hier zo duurzaam dan? Hier gebeurt het veel duurzamer dan op andere plekken. En, ik ben het wel met je eens, er moeten nog stappen gemaakt worden. Dus we moeten een impuls blijven geven aan onze agrarische ondernemers om het extra duurzaam te doen. Dus daar kunnen we natuurlijk bij helpen in regelgeving. Niet te veel veranderen, hè, want het is al continu veranderend voor onze agrarische ondernemers. Je moet ze ook een basis geven om te ondernemen. Dus geef een duidelijke, stabiele richtlijnen waarbinnen, binnen duurzame grenzen, met oog voor onze inwoners, geen overlast, want daar zijn we het natuurlijk helemaal mee eens, maar dat ze wel kunnen ondernemen en dat we op die manier een steentje kunnen bijdragen aan ons milieu. Samenwerking Venray, Martin Leenders. Ja, dankjewel. Ja, de debatten eerder zal je niet verbazen dat we het onderwerp ook besproken hebben en dat Wim de Schrijver eigenlijk bijna citeert wat in het programma van Samenwerking Venray staat. Dus daar zijn we blij om. Mijn moeder overigens is onlangs overleden en zij gaf mij les mee en ze zei: verloochen je afkomst niet. Dat trek ik in dit onderwerp ook maar eens even door naar de Venrayse schaal. We zijn natuurlijk van oudsher een agrarische gemeente. En we moeten koesteren al die bedrijven die we hebben. En die zover gekomen zijn omdat zij aan de slag gegaan zijn met innovatie. En daar ook in geslaagd zijn om uitstoot van stoffen terug te dringen. Dat zijn technieken die exporteren wij naar het buitenland. Moet je vooral hier houden. Het is bijna een exportproduct geworden, onze kennis. En ga je bedrijven nu verplichten om te saneren, of ga je ze verplichten om in te krimpen, dan maak je ook bijna voor die bedrijven innovatie onmogelijk, want ze kunnen het niet meer betalen. Dus als de stelling is, de Venraayse veestapel moet inkrimpen, is het antwoord op die stelling van Samenwerking Venray: nee, dat hoeft niet. Dat wil niet zeggen dat je niet moet blijven innoveren, maar als je wel gaat inkrimpen, en mensen doen dat misschien op basis van vrijwilligheid, moet je heel goed kijken naar wat gaan we doen met die vrijkomende agrarische bebouwing. Gaan we daar flexibele oplossingen voor bedenken? En dan denk ik ook dat we hier met alle lijsttrekkers de handen weer op elkaar krijgen. Dan moet je als overheid gaan kijken van wat is mogelijk. Dan moet je uitgaan van iets kan, tenzij het echt overlast voor de omgeving gaat veroorzaken. Zet dit voldoende zoden aan de dijk, Martin? Of dat voldoende zoden aan de dijk zet? Ja. Dat zet voor onze regio voldoende zoden aan de dijk. Wij zijn goed in het produceren van voedsel. Dan moeten wij dat hier doen. En ik ben het helemaal met Wim eens. Als we het gaan verplaatsen, komt het in regio's terecht buiten Europa, waar er helemaal geen aandacht is voor milieu en duurzaamheid. Ik wil nog even terug naar een citaat, want dat slaat ook op de stelling. Iemand zei laatst: het eerlijke verhaal is wel dat je niet aan onteigening ontkomt als de vrijwilligheid er niet is. Wat vind je daarvan? Ja, kijk, wij zijn sowieso natuurlijk niet zo van het moeten. Als het gaat om dichtbij de woonkernen, nou, daar moet er misschien wat lichte dwang bij komen. Maar verder weg gaat het echt niet om het aantal dieren. Het gaat puur om die uitstoot, om de depositie. Die moet je zien terug te brengen. En daar staan wij ook achter. Ja, want maar het is wel namelijk moeten is dwang.
Het was de VVD-minister van Natuur en Stikstof. Dan gaan die we dit naar landelijk weer. Afgelopen week zei, jazeker, Christiane van der Wal zei letterlijk over boeren belonen nabij natuurgebieden als ze stoppen. Daarvan zei zij, belonen is leuk, maar het eerlijke verhaal is wel dat je niet aan de onteigening ontkomt als de vrijwilligheid er dan niet is. Ja, ik wil 2 dingen zeggen, want ik ben het wel eens met wat de minister zegt, maar ik wil ook wel heel duidelijk maken, wij zijn allemaal, want de introductie klopte vanavond niet, wij zijn allemaal lokale partijen. Landelijke partijen, dat was vorig jaar, wij zijn lokale partijen. Wij verloochenen helemaal niet de afkomst hoor, want wij zijn ook liberaal. Standpunten van VVD die vertolken wij, maar wij komen in Venray, VVD Venray, voor de Venrayse inwoners aan. Voor de inwoners in de woonkernen en voor onze boeren in Venray. En daar staan wij voor. Wie had er een joker opgestoken? Ja. Wie had er geen joker opgestoken? Als ik er 2 had gehad, had ik er 2 opgestoken. Ik wil eerst naar Anne, ook een uitspraak. De veestapel zal op den had duur... nog geen joker opgestoken. Jawel. Ik heb nog niks gehoord waar ik het mee oneens was. Nou, deze dan. De veestapel zal op den duur kleiner moeten worden. Oneens. Oneens. Dat is een zin uit de nieuwe landbouwvisie van het CDA. Ja, maar de veestapel wordt op een natuurlijke manier kleiner, omdat er al opgekocht wordt door sloopregelingen, noem maar op. Als het CDA zegt zal kleiner moeten worden, dan bedoelen ze niet op een natuurlijke wijze. Nou, daar zijn wij het niet mee eens, en zeker in Venray niet. Dus jullie onttrekken je aan de landelijke lijn? Nou, als er gezegd wordt dat onze Venrayse veestapel moet krimpen, zeggen wij oneens. Ja. Maar dat er een natuurlijke weg nu is, dat er al minder veestapel komt door allerlei opkoopregelingen, daarvan moeten we zeggen, dat klopt. Maar gaat het al snel genoeg ook Er qua zijn stikstof? in Venray al 27 bedrijven die al zijn gestopt de afgelopen jaren door de slopersregeling. Hoeveel zijn er nog over? Dat is een goede vraag. Genoeg. Heel veel goede familiebedrijven. Ja, we gaan naar GroenLinks. Dit was allemaal gratis spreektijd voor het CDA. Dat klopt niet. Hè? Zij had geen joker opgestoken. Jij bent André, benut je tijd. Ja, dat ga ik zeker doen. En ik vond het trouwens wel een hele leuke stelling van jullie. Want het eerste deel van die stelling, dat komt uit een debat van afgelopen donderdag in de Tweede Kamer over stikstof. Dirk Boswijk, de landbouwwoordvoerder van het CDA hier langs mij. En Dirk Boswijk, die maakte een enorme knieval. Die bood zijn excuses aan voor het beleid van de afgelopen 30 jaar. En hij bood zijn excuses aan voor de stikstofellende waar wij ingestort zijn. Letterlijk zei hij sorry, sorry, sorry. Exact, hij zei het 3 keer. Helemaal goed. Nou, ik vind het dan ook respect verdient Dirk Boswijk daar zeker mee. En als ik dan hier de slogan van het CDA zie, respectvol samenleven, dan vind ik dat juist hier in Venray respectloos naar de ondernemers toe. Als je gaat zeggen van het kan allemaal, hè? Want van de VVD, Johan Remkes, die schreef een rapport, 179 pagina's dik. Je hebt het waarschijnlijk niet gelezen, ja, dat dacht ik al. Maar Johan Remkes, die zei in dat rapport, niet alles kan overal. En die heeft al heel duidelijk gesteld dat we echt omlaag moeten met die stikstofuitstoot. En als we dat nou eigenlijk allemaal al inzien op landelijk niveau, dan vraag ik mij in hemelsnaam af waarom we dat niet op lokaal niveau doen. Want met dit soort worsten die de ondernemers voorgehouden wordt, jaag je ze alleen maar verder het moras in. Theo Zegers, D66. Nou, ik ben het ermee eens. We zijn en blijven een agrarische gemeente. Dat kunnen we niet ontsnappen, hoeven we niet aan te ontsnappen. Maar het is wel zo dat we hier een aantal innovatieve bedrijven hebben. Er wordt veel bedacht, veel verzonnen om het beter te maken. Maar er zijn nog veel meer bedrijven die innovaties van anderen toepassen en simpelweg productie leveren. Wij denken dat de productie daar moet plaatsvinden waar de consument zit. En dan kun je zeggen, in een ander land hebben ze andere regels. Nee, in een ander land kunnen wij die kennis en die regels die wij hebben, kunnen we ook daar toepassen. En die zogenaamde, ik noem maar even de luchtwassers, die dat zo geweldig schijnen te doen, maar niet helemaal doen anderen. Maar betere versies ervan zouden we ook daar kunnen gebruiken, zodat het daar overeind blijft. Daarnaast, als je veebedrijven verder van de kern af wil verplaatsen, Wim, dan komen ze meestal dichter bij een andere kern. Zo klein zitten we hier bij elkaar. Dus daar is weinig ruimte om dat allemaal toe te passen. Wij denken dus dat het gewoon er zo niet door kunnen gaan op dit gebied. Mede omdat die agrarische sector en die veehouderijen ook heel veel invloed hebben op de waterhuishouding. En dat wordt op de loop van de tijd, grondwateraanzaak wordt ons grote probleem voor de toekomst. En daar verdraagt dat echt niet aan bij. Anne wil reageren.
Ja, toch even kort. Je heeft het over respect voor samenleving. We hebben respect voor iedere mening. Dus ook als die van een andere partij misschien haak staat op die van ons. De respect hebben we er in ieder geval voor. Het neemt niet weg dat we het er niet mee eens zijn. Wat Dirk Boswijk heeft gezegd, daar nemen wij inderdaad als Venray afstand van. Want wij vinden niet dat boeren de enige reden zijn waarom we nu met een stikstofprobleem zitten. Maar wel een belangrijk. Nee, samen hebben we het stikstofprobleem. We vliegen allemaal, we rijden allemaal auto. Dat zijn allemaal oorzaken van het stikstofprobleem. Wim? Ook kort even reageren op 179 pagina's. Toen mijn buurman 179 pagina's van landelijke politici aan het doorlezen was, was ik in gesprek met de inwoners van Venray en de boeren in Venray. Ik doe het s'nachts. Henk had een joker ingezet. Vertel. Ja, nou is er natuurlijk wel al heel veel verteld, maar ik sluit me voor een deel van het verhaal wel bij Theo aan. We hebben gewoon veel te veel dieren in Venray. Dat is helemaal niet nodig. We hebben 4 miljoen kippen, we hebben 600.000 varkens en dat zullen er misschien een paar meer of minder zijn. Wij moeten ervoor zorgen dat hier de luchtkwaliteit gewoon verbetert. En de waterkwaliteit haalde Theo al aan. De gezondheid van de mensen en van de dieren hier in Venray is gewoon hartstikke belangrijk. En Dus daar moeten we wat doen. Eens met de stelling? Moet je me nog even... De Venrayse veestapel moet fors krimpen. Die moet krimpen. Die moet zeker krimpen. Fors? Ja, dat denk ik wel. Wat er nou gebeurt is vaak op het moment dat... Want er wordt ook over innovatie gesproken. En die discussie hebben we al vaker gehad. En het argument is dan, wij moeten innoveren. Maar om te kunnen innoveren moeten we wel meer dieren hebben. Want anders hebben we het geld niet om te innoveren. Dat is het paard achter de wagen spannen. Dus je moet wel een paar dieren overhouden, zeg je? Nou, ik wil er wel bij zeggen, er moet wel, ook hier moeten mensen wel nog kunnen boeren als ze dat willen. Daar moeten we ze ook in helpen. Dus onteigening is überhaupt geen optie voor jullie PvdA? Als dat te dicht bij de kernen ligt, zou dat zeker een optie zijn. Maar ik heb het meer over een natuur-inclusieve landbouw, waar we het dan over hebben. Jan Hendricks, SP. Nou, de SP is het duidelijk wel eens met deze stelling. De Venrayse veestapel moet fors inkrimpen. En daar wil ik eigenlijk nog wel een aantal andere argumenten die nog niet genoemd zijn bij benoemen. Maximaal 2. Het gaat over de diervriendelijkheid. Dat is heel erg belangrijk, dat dieren ook op een diervriendelijke manier kunnen leven. En anderzijds vind ik dat een gemeente, daar kunnen wij ook wat aan doen, meer voorlichting zouden moeten gaan geven over gezonder eten. Juist. Dat was het thema wat mij betreft, want ik kijk ook naar de klok. Het is 3:02. En we hebben nog 2 dingen te goed. Of eigenlijk 3. In ieder geval de column van Bert Albers. Zoals gezegd, sommige dingen houden wij graag in stand binnen ons programma. Dus ik ga Bert vragen om zijn andere pet op te zetten. Niet zozeer die van gespreksleider, maar die van columnist. En hij neemt dat erg letterlijk. Het katheder is onderweg. En het past ook een beetje bij het laatste gesprek dat wij zo meteen nog gaan hebben over bestuurlijke vernieuwing. Want dat is eigenlijk op speciaal verzoek ook wel van de lijsttrekkers zelf. Komen we daar zo meteen nog even op terug. Maar eerst Bert Albers. Ja, dankjewel. Het gaat inderdaad over rollen en petten. En ik hoop dat ik met het opzetten van deze pet voldoende heb duidelijk gemaakt dat ik niet de presentator van dit praatprogramma ben, maar dat ik deze column op persoonlijke titel heb gemaakt. Het woord van 2022 is naast oorlog transitie. Alles en iedereen is in de overgang. Energietransitie. Van de kolen en het gas af. Personen zijn in transitie. Mannen en vrouwen veranderen van geslacht, lichamelijk of gevoelsmatig. Europa is aan het schuiven. De NAVO zoekt naar zijn nieuwe rol. En ook het schip van de lokale politiek is een sluis binnengevaren. De sluisdeuren zijn gesloten, het oude pijl is verlaten, maar hoe hoog de weerwaterstand wordt, is nog onbekend. Al die transities gaan met horten en stoten. Het is zoeken. Wel of geen kernenergie, biogas, windmolens op het land of alleen op zee. Gooien we de Groningse gaskraan weer verder open? Nee, waterstof heeft de toekomst. Bij de transitie van personen is het een kluwen van begrippen. Genderchaos, queer, fluid, LHBTIQ+, aseksueel, binair, non-binair, cisgender. Is het hen of haan? Of toch jullie?
Het wachten is op iemand die zich als postduif of kamerplant wenst te identificeren. Ook in de politiek vervagen oude grenzen. Links is tegenwoordig voor meer NAVO, rechts is Poetin-fan. In de Partij van de Arbeid is al lang geen Timmerman meer te vinden. De VVD in Den Haag ontwikkelt groene veren, terwijl onze plaatselijke liberalen hun best doen om nog meer pro-boer te zijn dan het CDA. Geen wonder dat de kiezers het spoor bijster zijn en afhaken. Niet dat het vroeger beter was, maar het was wel duidelijk. Wie er bij de SP zat, die voerde actie met KS en had een gruwelijke hekel aan een VVD'er die een blazer droeg en een gestreept overhemd. En die hoorde neer te kijken op die rooien. De Partij voor de Dieren bestond uit lammetjesknuffelaars en het CDA uit dikke boeren met veel varkens en nog meer vriendjes hoog in de boom. Een GroenLinkser kon je herkennen aan de alpinopet en geitenharenwolle sokken in sandalen. En 50+ aan Henk Krol. Nu zijn de scherpe kantjes er vanaf. Lopen coalitie en oppositie door elkaar. Is politicus een vak geworden, waarvoor je overigens geen opleiding nodig hebt. En zijn Tweede Kamer en raadzaal zijn haar, hen, hullie of jullie podium. Het is een baan, een station in iemands loopbaanplanning. Gemeenteraadslid, wethouder. Met het vaste voornemen om die 4 jaar vol te maken. Totdat die eenmalige kans langskomt. Alle begrip van de collega's, want die doen immers hetzelfde. Vervolgens wellicht provinciale staten of zelfs de Tweede Kamer. En voor de hele goeie onder ons, die mogen wellicht in het kabinet plaatsnemen. En daarna een baan bij Bouwend Nederland of een andere zorgmoloch. Of ergens burgemeester worden. Al wordt dat steeds lastiger met al die fusiegemeenten. Waar de inwoners, uw kiezers, trouwens ook nooit om hebben gevraagd, net als om een burgemeester. Als je politiek als een baan beschouwt of het als een spel ziet, ben je te gauw tevreden. Politiek gaat over waarden, overtuigingen, idealen. Je wilt iets veranderen, iets bereiken. Iets dat meer is dan een gemeente waar de plantsoenen netjes worden bijgehouden en het huisvuil op tijd wordt opgehaald. En dat leidt tot botsingen. En zo hoort dat. En daarom moet het weer oorlog worden in de gemeenteraad. Scherpe discussies, met de vuist op tafel. En na afloop alleen een biertje drinken met je eigen soort mensen in je eigen stamkroeg. Dan zitten er binnen de kortste keren weer mensen op de publieke tribune en weten ook de journalisten de weg naar het gemeentehuis weer te vinden. Maar ik vrees dat ik de enige ben die er zo over denkt. Al een half jaar regeert het harmoniemodel in de Venraadse gemeenteraad. Het woord samen is op de voorhoofden van 8 partijleiders getatoeëerd. Ze hebben zich in eendrachtigheid aan elkaar vastgeklonken in achterkamertjes. Ongetwijfeld goed bedoeld, die eensgezindheid. Dat we komen er samen wel uit. We zoeken naar de overeenkomsten, niet naar de verschillen. Dialoog in plaats van discussie. Moet je daarvoor dan een verkiezingscircus optuigen? Met debatten en een woud aan posters langs de weg. Vorige week heb ik een rondje gewandeld. Het waren er... ik heb ze geteld. U mag bij mij navragen. Of kun je dan net zo goed een paar managers inhuren en de ambtenaren hun werk laten doen waarvoor ze hebben doorgeleerd. Alleen, waar moet ik dan maandag of woensdag op gaan stemmen? En waarom? Ik weet het even niet. Maar misschien komen we er zo direct achter. Dank u wel. Dankjewel Bert. We hebben dit iets naar achteren geschoven. En dat heeft te maken met een telefoontje dat ik gisterochtend kreeg van een van de lijsttrekkers, Harold. Namens de 7 andere lijsttrekkers. Namens alle 8 lijsttrekkers, ja. En corrigeer me als ik het verkeerd samenvat, maar het kwam erop neer, met name naar aanleiding van onze opzet met 1-tegen-1 debatten bij de grote thema's, zei Harold, we willen eigenlijk als politici niet tegen elkaar opgezet worden. Zeg ik dat goed? Er is een positieve vibe, zei Harold letterlijk. Ze hadden er tenslotte al 5 of 6 debatten op zitten. En die wilden ze eigenlijk ook wel vasthouden. En nou ben ik even nieuwsgierig, ook in het kader van wat Bert net vertelde over die bestuurlijke vernieuwing. Is dat wat jullie voor ogen hebben als het gaat over de komende jaren hier in Venray? Die positieve vibe vasthouden en niet tegen elkaar opgezet worden?
Nou, ik denk dat we met z'n allen zien wat er gebeurt in de samenleving als op het hogere niveau mensen met elkaar in de clinch gaan. Als je kijkt wat er in de Tweede Kamer aan tijd wordt verspeeld om elkaar klein te maken, kapot te maken, voor gek te zetten, te vernederen, is het dan raar dat je in de samenleving polarisatie ziet. En natuurlijk mag er best verschil van mening zijn onder elkaar. Ja? Daar is helemaal niks mis mee. Maar de wijze waarop je dat doet, laat dat constructief zijn in plaats van destructief. Want we hebben allemaal onze krachten als onafhankelijke partijen. Maar we hebben ook allemaal onze zwaktes. Als we dat durven inzien, dat de zwakte van Venray Lokaal bijvoorbeeld opgevuld door de VVD of door samenwerking Venray, en wij de zwakte opvullen van een andere partij, dan ben je een team. En als we dat met z'n allen kunnen uitstralen hier in Venray, dat wij een team zijn, ja, met ieders talenten, maar ook valkuilen, dan denk ik dat wij iets heel moois laten zien aan Venray, als voorbeeld voor de samenleving, naar de regio, naar de provincie, naar Nederland, naar de wereld. We moeten ergens beginnen. Wie wil daar iets aan toevoegen nog? Ja, graag. Wim de Schrijver, zo meteen Theo. Ja, wij zijn het daar absoluut mee eens. Ik moet ook heel eerlijk zeggen, toen ik 4 jaar geleden ook aan die kant zat en zat toe te kijken, dan dacht ik van ja, moet dat zo? Kan dat niet anders? Wat zijn nou de verschillen? En daarom zit ik hier nu ook. En daarom merk ik hier nu ook op deze stoel dat het best wel lastig is. Dat je een keer een blackout hebt, zoals ik net bijvoorbeeld. Maar ook dat het fijn is om met een aantal mensen af en toe overeenstemming te hebben. Wij zitten straks met z'n achter na te praten. En eigenlijk zijn we hier al een beetje ook voorwerk aan doen, denk ik, voor de komende periode. Dus het heeft wel nut dat we hier zitten. Dus ik sluit me graag aan bij Harold. We mogen inderdaad wel scherp zijn op de verschillen, want we zitten hier wel ook voor jullie om te laten zien waar de verschillen zijn en wat er te kiezen valt. Maar we moeten zeker niet een voorbeeld geven van polarisatie, zoals helaas in sommige andere gemeenten veel nadrukkelijker aanwezig is. Theo. Ja, ik gun Wim zijn applaus. Applaus van Bas Kuhne overigens. Van. Ja, natuurlijk. Met echo dan. Ja, de term bestuurlijke vernieuwing die is op tafel gekomen bij het vertrek van Luc Wienans. En is daar toen dit is eigenlijk een eigen leven gaan leiden. Ik vraag me af of inderdaad zoals het woord bestuurlijke vernieuwing, of het hier daadwerkelijk om gaat. Het gaat er meer om dat wij met z'n allen aangepakt hebben in de zin van dat we inderdaad op pad gaan samen en dus zeggen van we praten met elkaar, we regelen met elkaar, we spreken dingen met elkaar af en daarmee komen wij tot oplossingen. En die oplossingen waren op dat moment hard nodig, omdat er zaken lagen die gewoon gestrand waren en niet vooruit kwamen. Nou, die dreigden te blijven hangen. Dat is opgepakt en dat is vooruit gegaan en daar zijn resultaten gekomen. En dat is geen bestuurlijke vernieuwing, maar gewoon gezond aanpakken en uitvoeren. Anne Thiele, jij wil nog iets zeggen? Ja, bestuurlijke vernieuwing, bestuurscultuur, het zijn allemaal woorden die in 2021 in één keer helemaal een trend zijn geworden, lijkt wel. Terwijl als je het ons vraagt, meer gaat om hoe ga je nou met elkaar om? Hoe ga je nou met elkaar om in de politiek? Hoe ga je om met informatie? Hoe ga je om met als je flink wordt aangepakt van buitenaf? Hoe ga je daar met elkaar mee om? En voor ons is bestuurscultuur, bestuurlijke vernieuwing niets meer dan gewoon fatsoenlijke omgangsvormen. Met respect met elkaar omgaan. Respectvol samenleven misschien wel. Ja. Maar wat jullie nu schetsen, het lijkt een beetje of jullie hier een oplossing hebben bedacht voor problemen die ergens anders zijn. Respectvol met elkaar omgaan, niet elkaar voor rotte vis uitmaken enzovoort. Dat deden we toch al niet, hè? Nee, daarom. Dus in de Venrayse gemeenteraad is nooit de cultuur geweest van we gaan elkaar kapot maken of dat soort dingen. Nee, Anne, dat interpreteer jij wel zo, maar zo is het niet. Er zijn dingen gebeurd waar wij als raad tegen geageerd hebben en dat heeft resultaat gehad. Maar er is nooit iemand uitgescholden, kapot gemaakt of dat soort dingen. En dat is niet terecht dat je dat gaat insinueren. Anne? Ja, heel even voor de duidelijkheid. Wij zitten hier ook omdat we graag vooruit willen kijken. En daarom ook onze leus, hoe wij graag samen respectvol naar de toekomst willen kijken. En wat jij zei, Bert, het betekent niet dat je geen tegenstellingen mag hebben of dat je het niet met elkaar oneens mag zijn. Wij vinden, je mag best scherp met elkaar zijn, het mag hard op de inhoud gaan, maar nooit hard op de mens.
Henk Bisschops? Nou, ik kan het daar voor een groot deel best mee eens zijn. Hè, want die bestuurlijke vernieuwing, of hoe je het ook gaat noemen, dat ging er niet over dat we 8 partijen met precies dezelfde mening zouden zijn. Want dan heeft het dus inderdaad geen zin wat jij net ook zei. We hebben onze eigen programma's, we hebben onze eigen aandachtspunten die we ook willen verwezenlijken. Maar het gaat hier echt om de samenwerking. En een van de dingen, je ziet het bijna op elke verkiezingsposter terug. En wij hadden dan Venray verbindt zonder T. Die hebben jullie erbij gezet, hè? Ja. En Venray verbindt met een T had ook gekund. Maar dan was het, wij zeggen nu, jongens, Venray, niet bij de Partij van de Arbeid verbindt Venray. Maar we doen het samen. En dan is het gebiedende wijs. En dan is het zonder T. Dus vandaar. Juist. Nee, zo is Martin het. Leenders nog en dan nog SP tot slot. Eerst Martin. Ja, het is inderdaad juist de kracht van het samen doen. Want samen kan het anders. Een informatiepositie voor 8 partijen, als ze samen in de raad komen, die moet gelijk zijn. En een oude rollen van oppositie, coalitie, en wat mij betreft moeten we daar eens afscheid van gaan nemen. Je moet samen kijken wat goed is voor Venray. De sterkte opzoeken, zoals Harold dat noemt. En dan komen we er samen wel uit. En ik denk dat dat hetgene is wat wij, in ieder geval samenwerking Venray, deze verkiezing heeft proberen uit te dragen. Krijgen we dan straks ook 8 partijen in de, hoe heet dat, in het college? De coalitie en de Nou, je gemeente. krijgt 8 partijen misschien wel, als het aan ons ligt, in een samenwerkingsakkoord. Je hebt er nu al gezien, het waren er 7. Ja. Wat ons betreft worden dat er 8. En dan ga je een discussie met elkaar voeren. En hoe kom je aan wethouders? Nou, ik denk dat we de afgelopen periode ook al heeft duidelijk gemaakt dat we daar samen wel uitkomen. 8 halve wethouders. 8 halve wethouders, ja. Ja, dat zou niet, waarom zou er halve wethouders moeten zijn? Ik denk dat we het juist in de kracht Nou met ja, elkaar er kunnen zijn er kijken nu hoe we dat 3, op gaan lossen. Er zijn er nu 3, er zijn dus ook 3 partijen. Hoe doe je dat dadelijk? Waarom moet dat per se van een partij uitkomen? Je hebt we hebben nu volgens portefeuilles, mij zelfs... Je hebt bestuurders nodig. Wie zegt dat? Wim zegt het altijd. Mag ik daar iets En op volgens mij zeggen? hebben we nu zelfs een wethouder die er zit namens 7 partijen. Hoe prachtig is dat? Maar wel één ding, en dat is principieel waar het CDA wel voor staat, en daar blijf ik bij. Wij vinden wel dat de bestuurders die wij hier aanstellen in Venray moeten wonen, ook de komende periode. Omdat jij moet je bestuurder in de supermarkt kunnen aanspreken over wat er mis is. Dat zou het doen voorkomen alsof onze huidige bestuurders niet aanspreekbaar zijn. En ik heb het je vorige week ook al een keer gezegd, Anne. Ik vind het jammer dat je dit argument nu precies gaat gebruiken. Ik ga niet wijzen, maar denk eens even na welke wethouder vertrok er halverwege en liet anderen de shit opruimen. Ja, oh, wacht even, wie was dat? Dan wil ik ook weten, wacht even. Martin Leenders, wie bedoel je Ik dan? denk dat degene die ik bedoel zelf wel weet wie er vertrok zonder dat ze werd weggestuurd. Ze had kunnen blijven, ze deed het niet. Ik heb En echt dan geen nu idee, zeggen noem eens we, gewoon we een pakken naam. mensen van buiten, dat vind ik jammer. Wie is wie? Dat was wethouder Thiele. Oh, ik dacht dat jullie nog een andere CDA-wethouder bedoelden, maar oké. Nou. Hey, die Wim, zijn jij- de jij- zou ook nog jij- even aan de beurt komen volgens mij. Wim de Schrijver, we gaan Oh, ja. langzaam bijna Nee, afronden. Nog hallo. één keer, Wim. Je had Jan nog beloofd, geloof ik. Ja, hij is straks nog. Je hebt gelijk, Jan. Ik was er niet aan de beurt geweest. Ik zit nu 8 jaar in de raad en ik hoop er nog 4 jaar in te zitten. En buiten het feit dat Anne mij ooit Rupsje nooit genoeg heeft genoemd, heb ik eigenlijk nooit een onvertogen woord in die raad gehoord. Wij gooien niet met modder naar mensen. We zijn scherp in de discussie en dat moeten we ook blijven. Zullen we ook in elk samenwerkingsakkoord blijven doen. En voor de SP, blijf maar geloven, wij komen 4 jaar lang even goed wel naar jullie toe. Als Rupsje nooit genoeg het ergste is wat jij genoemd bent, dan valt het allemaal wel mee. Wim. Nou, en in aanvulling daarop, want wat Jan zegt, zijn laatste woorden waren erg belangrijk. Want ik denk dat bestuurlijke vernieuwing moet vooral niet alleen maar binnen de muren van het gemeentehuis plaatsvinden, maar bij de inwoners. Dus wij moeten inderdaad meer naar de mensen toe. Laatste woord is voor André. Ik had nog niet de beurt gehad, dus... Nee, de jokers die waren er nu niet meer. Nee, we hebben natuurlijk wel een heleboel dingen waar we elkaar in vinden. Maar ik wil er wel even bij benadrukken dat wij als GroenLinks jullie wel achter de veren gaan zitten. Want wij vinden wel dat er een aantal zaken, dat we daar nu echt eens een beetje haast moeten maken. Dat er echt de dingen gedaan gaan worden. Juist, waarvan akte, dat was de laatste opmerking. Wij gaan ook naar het laatste liedje. En dat is van D'accord natuurlijk. Welk liedje is het, Peter?
Route 66. Oké. We gaan even rocken. Oftewel de A73 voor ons dan. Nou, misschien via deze weg vinden we elkaar dan weer. Hè? Toch leuk om het toch weer even feller zien te worden. Dat, het is goed dat je elkaar tegen elkaar kunt uitspreken. Maar elkaar ook de hand kunt geven. En dat is de laatste 2 jaar ook weer moeilijk geweest, dus het was lastig. Maar goed. Deze kennen jullie wel, dat is een... Ik wil vooraf Marcel en de techniek bedanken voor het voortreffelijk geluid hier. Het licht. Hartstikke bedankt. Dat is voor ons in ieder geval ook hartstikke fijn. Route 66. Yeah! Right. Well, if you ever plan to motor west, travel my way, the highway, that's the best. Get your kicks on Route 66. Well, it winds from Chicago to LA. More than 2,000 miles all the way. Well, get your kicks on Route 66. Now you've gone to St. Louis, Joplin, Missouri, and Oklahoma City looks mighty pretty, you see. Amarillo, Gallup, New Mexico, Flagstaff, Arizona, and don't forget Winona, Kingdom, Boston, and San Bernardino. Won't you get hip to this final trip? When you're making that California trip, get your kicks on Route 66. Yeah, Jeff. Well, you've gone to St. Louis, Joplin, Missouri, and Oklahoma City looks mighty pretty, you see. Amarillo, Gallup, New Mexico, Flagstaff, Arizona, and don't forget Winona, Kingdom, Boston, and San Bernardino. Won't you get timely trip when you're making that California trip? Well, get your kicks. Yeah, come on, clap your hands. New Route 66. Atje. Had wel gedaan. Well, you've gone to St. Louis, Joplin, Missouri, and Oklahoma City looks mighty pretty, you see. Amarillo, Gallup, New Mexico, enthousiast Jeff, Flagstaff, Arizona, and won't forget Banana, Kingston, Boston, and San Bernardino. Won't you get hip to this timely trip when you're making that California trip? Well, get your kicks on the I-73. Get your kicks on Route 66. Get your kicks on Route 66.
Ad Welten. D'accord, dank jullie wel. Ondertussen gaan we presentjes uitdelen aan de lijsttrekkers als blijk van dank voor jullie fijne medewerking. Ik wil nog even een opmerking maken over die posters. Zoals jullie zien zijn ze enigszins bewerkt door onze aankleedclub. Hebben zich laten inspireren door wat er in Venray op andere posters gebeurde, mag ik het zo formuleren. Maar zijn niet de daders van al die beschilderingen. Maar ze vonden het wel leuk om dat op deze manier een klein beetje... De boodschap is volgens mij, maar dan kijk ik ook naar jullie. Neem jezelf enorm serieus, maar ook weer niet te. En dat geldt ook voor, want ik wijs even op het feit dat alle lijsttrekkers zijn aanwezig. Maar daar hangt ook onze eigen poster tussen. En daar zit allemaal duivenpoep op. Dus neem ook jezelf, wij nemen onszelf ook niet altijd even serieus. Tot slot wil ik bedanken voor die aankleding Jacqueline, José en Alexandra. Erg goed gedaan. Degenen die hebben meegeorganiseerd zijn Geert, Hugo, Alexandra, Annelies en Jan. Ik kijk naar Wim die achter de camera stond samen met Antoon. En tot slot ook nog een woord van dank aan de Schouwburg, want het kost misschien een paar centen, maar dan heb je ook echt wat. Want de techniek en de begeleiding in de aanloop naar deze middag was echt geweldig. Dank jullie wel, het was erg leuk om te doen. Mogen we Wij gaan jullie ook stemmen. bedanken? Mogen we jou ook bedanken, Stan? En Jullie Harold, twee ja, bedanken? dankjewel. Bert bedankt. Jullie twee bedankt. Dank. Ja, we hebben het heel graag gedaan. Dank. En we weten niet of we jullie, het publiek, nu echt geholpen hebben vanmiddag. Ik weet niet of jullie op wie jullie moeten gaan stemmen aanstaande woensdag. Maar nou ja, het advies zal duidelijk zijn. Ga vooral stemmen. Wij geven het advies van de Stem SVP, ja precies. Ja. Ja.